Want dit is voor de meeste skippers een lastige mar, Elke, hè? Ja, het is een heel smel lang wetter. En het is al de wienerrichting gunstig zit voor een mooie wedstrijd. Dan komt hij westelijk. En als we het nou toch goed waar hebben, we zullen vlagen wapper in. Een windkracht 3, onhellend het eind van de midden naar windkracht 4. Maar hij staat heel op de mar, dat houdt in. Het cruiserak er ijs net in zit. Dus skippers zullen nog meer, nog betoefter. En nog meer moeite hebben om die voren te scoren. Als dat de windwol of dat de weer richting westelijk op de mar stond. Ja, en een oor bijzonder geval natuurlijk bij de Veenhoop is de traditionele walstart. De scootjes gaan vreten in grauw Lotte om de positie. En dan lezen ze op noemer achter maar vast aan de wal. Te wachten straks op het 10-minutenskot en natuurlijk op het startskot. En op dat stuit maar alle bemanningen in zo'n hasten het tuiger bijdraaien en zo gauw mogelijk vanuit het Grietmansrak zien dat ze op de wierde hier komen. Het doel is dan om nee een aantal routes zield te hebben, uiteindelijk weer om te komen in het Grietmansrak, om een tonne hinnen te sturen en dan zo gauw mogelijk weer om te zielen naar je eigen noemer. We gaan nog 3 tellen voor het 10-minutenskot. En daar is het 10-minutenskot. En dat betekent attentie voor alle bemanningen. Ja, de wedstrijd is hier extra bijzonder, omdat het scootje wat in opspraakrekken is, het Jouster-scootje, besletten had om hier gewoon van start te gaan in dit veld. Maar startnummer 11, maar zou ik zijn het conflict wat er is tussen de SKS en het Jouster-scootje, namelijk het meestbeslag wordt net klapjes zoeken, gaan ze net verhoren. En dat kan dan wel eens grote consequenties hebben. Het zou wel een keer wijzen kennen dat wij, Joert voor het laatst, deze reeks de meesten, nou 14 scootjes joggen. En dat morgen op Jenne water nog maar 13 uur binnen. En dat zou heel spiedig wijzen voor zowel skipper als bemanning, maar ook voor de taskogers thuis en de rest van de vloot. Dus je zal hier nou warm uitzien. Het is, hier hebben ik ons heel goed op traind, Frederik. Het omheen loeken van het zeil. Ze zeggen al, die had de giek wat hegelutsen, de oren die hebben de wanden om heel hut die stielkabels. Staan al bij de faabomkleren om aan te drukken. Dat is een wedstrijd op zich, waar ik ons zeer verschrikkelijk betoefd in ben. Nou, je kan ik uit mijn eigen vriend ambitie om mij praten, want ik ben jarenlang liereman geweest. Dus ik weet hoe zwier het wijzen kan om dat grutzeil in één keer naar boven te rammen. Dan ben je even uitteld. De meeste liereman die moeten dan vaak het eerste rak even op dek lezen om wat op adem te komen. Maar dat wordt aanst de wedstrijd. Schouders even los. Spul in het werk zetten. Het voordek zorgt ervoor dat die vak omheen komt. En de liereman die moet in vliegende vlugge vaart dat grutzeil omheen takelen. Dit binnen de man zat ze hier onder wal lezen in de volgarder. Op nummer 1 zeggen we de hele mannen. Op het tweede plak Huzum, derde Ljouwert. Nummer 4 is Verdrachten, 5 Jereveen, 6 Jennewoord, zo'n Snits, 8 de Lemmer, 9 Grauw, op 10 leidt Woord zijn. Alve dus de Jouwer van Dirk-Jan Rijenga, 12 de Zuidwesthoeken, op het 13e stekje leidt Langwar en 14e en allerlaatste leidt op dit stuit Pieter Meter mij Akkerum. Ja, het hele mannen. Prachtig zield op grauw. En nou alweer in pole position. Het lijkt de Max Verstappen wel van het scootjeziel. Want we worden Klaas Westerdijk. Hij prachtig presteert, derde plakje. En nou van ja, nou is deze pole position wel vanuit de lotterijkamer en net uit het ziel mooi. Maar wat een debuut voor deze jonge skipper. Ja, het zou wat wijzen dat er die prachtige pole position vasthouden kan. Want we gaan vliegen eerst, jongen, dat het hier wel eens heel nuver rennen kan. En dat het helemaal geen garantie is
Dus als je nummer 1 had, dat je dan ook als nummer 1 binnenkomen. Nou, het scootje wordt daar alles van weet. Waar het nou nog op praat wordt, dat is vanzelfs de Snekerpan. Die hier een vliene hier Lotte, mijn nummer 14. En op het eindje van de middag kwamen ze gewoon als nummer 1 binnen de hele vloot te pakken. Ja, dat is toch wel een heel bijzondere prestatie. Zeker. En we zien nou op het beeld hier al je wat gele boeikjes in het water lezen. En dit had de commissie betocht, omdat ik correct al zei, het al je bezield is om het toch nog een beetje spannend te maken. Je mag de skippers net beginnen. Ze hebben een puntje gecreëerd in het water waar ze om de trom hadden. Dus dan wordt er even wat een smaller stukje maken in het water. Waar toch ze beziekje de wedstrijd iets spannender te krijgen. Ja, het is eigenlijk een soort kunstmatige hindernis waar de skippers alle keer omheen matten en net heen maaien. En dat zo betekent te kennen dat er toch een beetje meer spanning in dit lange rak komen kan, hè? Ja, dat is te hopen. We zorgen boppen in. Daar moet ergens de bopperste tonnen lezen vlak voor Ierzicht. En dan daar moet ze bakboord omheen draaien. Dan komen ze hier weer onder in de maar naar de orenkant naar Stabbegat. Daar loopt de orenboei. Die nemen ze stuurboord. En dan, ja, hier hebben we de bopperste tonnen vlak voor het publiek. Want het publiek op Ierzicht treft het weer fantastisch vanzelf. Die zitten gezellig op het terras. Hapje en een drankje op de voorste rang. Zullen ze straks alle 14 scootjes vlak voor Hardel komen. Ja, volle mooier kun je het haast net treffen. Hè? Een koeltje van 3 à 4, zei Piet Paulusma. Alleen de wienrichting zelf, die kan misschien nog een beetje variabel worden in de rim van de dij. En dat zou betekenen te kennen dat er misschien een orenfinish komt, als dat de commissie van de Veenhoop van tevoren betocht had. Ja, want ze willen als ze starten hier nou op nummer, zullen ze ik finishen natuurlijk op nummer. Dat betekent dat degene dan later, als het goed is, afhankelijk van de windkracht en richting, nog een boei C in het Grietmanrakje, dus achter het laatste scootje hier op deze. En daar moet ze nog omheen en dan moet ze nog hun bordje daar, de positie waar hem nou zorgen dat de hele mannen leidt en daar moet ze finishen. Daar wie je van de morgen op het palaver toch wel een beetje opscoren onder de skippers. Het is namelijk een heel smel wetterke, het Grietmansrak. En dat al die scootjes daar inzielen matten en dan nog om de tonnen weer omheen matten. Is de vrees dat met die grote giekenboetenboord dat er net volle ruimte is om te zielen. Maar voor eerst houdt de wedstrijdcommissie vast aan het plan om te finishen in het Grietmansrak. Ja, en de spanning begint natuurlijk starig gewoon op te rennen. Al die man die nou op die voordekken kleerstenen. In afwachting van de knal. En dan in één maar het dadelijk heel hut. Iedereen op zijn positie. Iedereen zijn eigen taak. En het moet nou even gebeuren. Neem het maar een soort pitstop vanuit het niks. Bats, maar alles in werking gezet worden. Want wat is het belangrijk om hier goed bij te komen. Ja, als het in een wedstrijd nog wat helly wordt, dan mag er hier bij wijzen. Klaas Westerdijk die shuttle even op zijn klokje. En er staan lieren op het dek waar normaal de zeil met hem heen draait worden. Als de alle tijd hast. Maar er wordt nou verkeerd. Je ziet straks bij die man die bij voorom bij de mest staan, die de wand noemen ha. Dan loeken ze eerst al met de handen het zeil een heel in de goede richting, dat er minder druk op de lier staat. Dus dat de lierenman nog sneller de stiel treden om de trommels van de lieren heen krijgen kan. En nog sneller het stuur omheen krijgen kan. Het eigent nog even relaxed, maar we zullen de zenuwen omgieren in deze bemanningen.
Wils wij nou toch de melding krijgen dat het er inderdaad wat relaxed uitziet. Want wij krijgen toch dat de startprocedure voor eerst aanbrutsen is. Wat de correcte reden is, daar wacht je me nog even op. Maar het laatste bericht is dat de start op de Veenhoop tot nader bericht eerst uitgesteld is. En dat is wel bijzonder, want als het een normale startlijnen, zoals op Grausjoggen, dan kan de wienskiften, kan de wien onhelly, dus dat de lijn er net meer in leidt, maar ja, dat kan je net onder hand wijzen. Nee. En dat we dan het startskip zelf even joggen. Dan zie je wij natuurlijk even naar signalen. Daar hing het een gele vlag in, naast de zwemvestenvlag die er eigenlijk al dit wel in hangt. En dat Soelbert Elke, ja, dat is eigenlijk de melding dat de startprocedure aanbrutsen is. Maar dat wil nog net zeggen dat wij nou weten waarom dat zo is. De gele vlaggen dus. Afgebroken startprocedure. En de orenvlaggen betekent zwemvesten verplicht. Oerlis op de startkogler. We gaan nog net constateren, Ken, wat de jouwer dien had. Volgens mijn wudden. Zo'n ze gewoon gelijk om een start verschijnen als ze ik in grauw verschijnde. Maar ja, het is net een hele grote operatie om het te verhoren. Dus we gaan er net in de mast van de jouwer schenken als ze nou wol of net de ophanging op het plak hingen hebben volgens de SKS en de originaliteitscommissie de klauw vol hingjemat. Nee, het gaat uiteindelijk maar om een paar centimeters. Zie hier die val de controltje al een eind naar beneden hellen. Hij zit nog correct te leeg. Daar zien we de jouwer en weer het rode vlagje. En weer, oh dit is de Zuidwesthoek achter op de schoudersteen. Waar is dit rode vlagje van? Het wordt steeds spannender, moeilijker voor u. En alweer een reed vlagje. Had dit een mooitje mooi de start of de finishprocedure zoals de van de morgen? Het lijkt erop dat je meerdere skippers het net eens binnen bij de gang van zaken bij de start. De finish, denk ik. Hoe de finish worden met van de morgen de vergissing over hier. Maar het is toch wel heel bijzonder dat het al hier communiceerd wordt met vlaggen. Dus wij nou correct terugkrijgen dat de start uitgesteld is vanwege deze twee protesten. De commissie van de Veenhoop en van de SKS zullen impeteer met deze skippen beziekje uit te praten wat er nou correct onder de hand is. En dus zullen we die peteren eerst even een afwachtje matten. Hier zien we dat er Jaap Zwaga. ja, op Zwaga hier mijn oorlis is net als mij met het rode shirt van de commissie. En dat je het waarschijnlijk ondernemen als ik het onder bewegingen zie. Hoe er finish worden moet. De finish is in Grietmansrek, smelwetter, om die tonnen heen. En dan moet ze verder wien naar hun nummer. Maar dan kunnen er nog kruisende skippen deel komen. In mijn optiek verschut het reglement maar in het. Natuurlijk is het smel, maar als de skippen gewoon hun wal houden, dan moet er genoeg rond te wijzen om op te anticiperen. Ja, het zal waarschijnlijk om die procedure gaan, maar het is wel bijzonder omdat mooie rode vlaggen al voor de wedstrijd te doen. Maar zo het mogelijk ook met de startprocedure te maken. Want ze hadden wie nou eigenlijk haast vol van achteren. En als ze het spul omheen hijsen, vallen ze heel gauw naar die onderste wal. En dan had die achterste skipper natuurlijk het meeste last van. Langwar leidt achterin, mijn nummer 13.
En die zou dan daar het meeste les mogelijk van herkennen. Ja, maar dat kan ik me net in denken, want er is geen orenstart mogelijkheid als deze op de Veenhoop. Dus een balstart zit altijd bij. Ik neem aan dat het door de finish gaat. Ze lezen al op een Wenark. Dit is toch net hun startpositie. Of willen ze hier mooi uitlezen hoe nauw het is en waar ze de lanen komen kennen. Achter hun zullen we nog een meest. Dat moet dan Pieter Meter wezen van Akkerum. Maar lang waar lijkt hier gewoon die nu weer plak. Of laat die wel gewoon. Ja, ik ken het je moeilijk was je. En dit is die oranje vlag en die is van Starum, van Auke de Groot. De Zuidwesthoeken. Die had ik nog even rustig ontied. Twee rode vlaggen tellen we voor eerst in deze vloot. Nog voordat de startprocedure aan weer. Ja, ze lezen wel, ik zeg het even wat verkeerd, maar ze lezen gewoon op een startpositie. Maar het zou mooi wezen om even te jaren krijgen dat het inderdaad de discussie over de finish is. Maar het lijkt wel totale anarchie bij de... Wil er nou ook loden binnendrippen van wisselende wiencondities die het echt van invloed wijzen kennen op de start. Als dat het geval is, ja, dan is het even een kwestie van wachten. Maar daar hoor je geen reden vlagen voor de looking voor windcondities. dat is wat eigenaardig, dat er dan maar 2 scootjes binnen die dat zien ageren. Maar goed, vrees dat we het even afwachten moeten. En wils wij nou naar je loeren krijgen, met name van Jaap Zwaga. En die zei in de commissie van jongens, ik ken je net samen wijszielen zonder de boel hier stikken te zielen. Hij denkt dus dat op het moment dat hij het tuig erbij loopt, dat hij Salijn uitzwabbert, dat hij de controle mist en dat hij dan skeerveroorzaakje kent. Ja, dat is natuurlijk een heikel punt, want elke... Ja, maar hoeveel ervaren we hier al? En in mijn optiek ben er al jaren 40 scootjes en gaan ze altijd al op dit plakje lijn. Dus ik zou net weten dat dit hier oors is als oor hier. Dus dat vind ik wel een bijzonder geval. Maar ja, wij zeggen ik al even dat hij dat zien die wenark online. Nou, we weten ik wel van oor hier en dat er al eens hier dwars een ark binnen van is. Ja, we zeggen die loten op de kant staan. We zeggen die loten op de kant staan en daar willen ze natuurlijk maar aanzetten. En ja, als die aan de walkant aan het gas lijst, dan is dat volle beter dan dat ze toch aan de ruut van een wenark drukken mast. Ja, en de discussie die gaat vanzelfs verder, want de SKS zei het nou in Jaap Zwager van nou, als het net vertrouwt, sluit dan maar achterom. Dan haast niet eens keer. Ja, dat is natuurlijk voor een wedstrijdzieler een moeilijke optie, want je wil zo 4 mogelijk vooruit zielen. Ja. Ja, maar nogmaals, ik neem aan dat dit oor hier net oors-west is als nou. Maar wat zou dan het protest wezen van de Zuidwesthoeken? Want die laat je nog voor. Zou die hetzelfde euvel hebben of speelt het er meer? Ja, deze man die maakt je de commissie net makkelijk. Jim Schurrier, de wedstrijdleider, in discussie. En zelfs is er even tijd al voor de meesten van Omroep Friesland aan boord van de scootjes te komen. Dit is toch wel bijzonder, ja. Wils de laatste berichten binnen dat de skippers vooral benauwd binnen voor de arkjes die ten nijst die scootjes lezen.
dat ze daar mogelijk een skeer aan veroorzaakt zo'n. Ja, dat is voor u moeilijk in te schatten. Maar er liggen vanzelfs alle keer arkjes langs die verschaten kanten. Het is al een smelwetterke. En als je de wien van achter in één keer vol in de tuig krijgt, ja, dan gaat het even niet. Dan kan het niet gaan. En zeker als er dan 14 scootjes in zo'n smel stukje liggen, is het manoeuvreren extra moeilijk. Als de wedstrijdleider van boord is en leert op waai te gaan uit het volgende schip, maar van de morgen weer direct aardig stellig in zijn beslissing hoe de route erin lag en hoe ze doggen. Dus ik neem aan dat je er net meer veroring in komt. Lang war tickets op de routen van de Ark, zeggen ze. Ik zal het bericht nog even wat nader bezien. Langwaar ticket de routen van de Arken in als ze het tuig hijsen matten, melden ze. En daar vrezen ze vooral voor dat het tuig hier door de routen heen veegt. En daar gaan ze geen nocht in. Zou dan het Grutzeil zijn uitslaan, denkst? Ja, ik heb geen idee. Ik zie nou dat ze de loert even verzetten, wat meer naar achteren, op een stiel relingje. Of gaan ze nou verliezen? Nee, want achter staat de tros nog achter op de sleeboord. Dat ik denk net dat er. Ik neem aan dat er geen andere positie mogelijk is. Ze lezen alle eerst zo 4 mogelijk naar voren op hun plak. Dus er wordt nou wel wat druk. Ze drukken de kop wat verder van het schip af. Wil we nou echt te heren krijgen waarom het protest van de Zuidwesthoeken erin lutsen is. Want hun startplak is net goed uitmeten. Dat startpunt leidt jelwijs het schip. Dus net op het eigenlijke punt waar het lezen mat. Dat verklaart het protest van de Zuidwesthoeken. Maar intussen lezen we al een mooi eind achter op schema. En gebeurt er nog altijd niks. Het Midland komt erbij. Jongen. Het lijkt het wel keertsen. Ik weet net wat er dit hier nog aan is. Maar of het zijn de zenuwen van de skippers of de commissie de Veenhoop is wat slordig geweest. Maar ik kan wel stellen dat het een bijzondere situatie is. Er wordt nou opnieuw uitmetten dat het startplak van de Zuidwesthoeken nou wol of net op het juiste plak leidt. Nevens hadden zelfs net nummer 12, het startnummer van Starem van Auke de Groot. En dat nummer zo net op het goede plak lezen, zodat het schip daar op de juiste manier bij lezen kan. Maar daar achter hem leidt die ark, dus hij kan ik moeilijk nog een eind naar achteren. Ja. Daar komt het boordje nou van. Ja. Dan had ik maar net startplak het nummer 13 erbij haar zoek zij ze. Want ja, en die gaat nou naar achteren. Het is wel. Ja. En daar mooi verhoord ervoor. Jaap Zwaga van Langwaard natuurlijk. Ik weet wat. Dan had er minder last van het arkje.
Maar betekent het nou dat Starem achter hem had, ja, dan had er hem in feite zelfs met te pakken. Dan hier er beter mee stil horen kan. Want Ja, het is maar hoe je het beschouwen natuurlijk, want dat bordje had het echt niet achter hem geert. Bij de finish leidt hij dan met dichterbij. ja, in principe bleef het hetzelfde natuurlijk. Ik snap deze discussie ik net helemaal. Maar we zien, we hebben Starem op noem het tolven. Ja, nee, die mat dan. En ook Die zou dan wat niet voren matten. En dan zou ik lang waren we wat niet voren matten. Maar we krijgen nou het volgende situatie, want als de Zuidwesthoeken meer naar achteren gaat, dan komen ze in de leiden te lezen van Langwaar. En daar binnen de Zuidwesthoekerman vanzelfs weer net blied mij. Dus we beginnen van de ene discussie in de oren. Als de wind van achteren komt en je leest onder het schip achter je, Langwaar in dit geval, dan dekt die jou al bij de start. En daar ga je dan echt weer geen profijt van. Nee, maar ja, daar kun je net toe discussiëren natuurlijk. Het is gewoon, als het goed is, binnen die startnummers exact uitmeten. Daar moet je lezen. En ja, je weet als je achterin staat dat je les van een oor krijgt. Daar kan de discussie net volgens mij net toe gaan. Want je kan net maar zeggen van nou, we hebben wel laten, maar ik hield maar even het mooiste plakje uitzieken. Dat... En dus is het heeg tijd om even correct te jaren hoe het zit. En zullen wij even contact zoeken met uw collega Geertje de Vries. Want uw collega Geertje de Vries is onboord bij een van de skippers. En die zal natuurlijk even uit de eerste hand jaren wat je nou correct speelt. Bij de skipper, denk ik, van de Zuidwesthoeken. Of in dit geval bij de wedstrijdleider van de Veenhoop. Ja, daar ben we alle keer heel nieuwsgierig naar. Ik sta bij wedstrijdleider Albert de Vries op het scootje van de Zuidwesthoeken. Het krijgt praten met Jaap Zwager van Langwaar. Het nou bij de Zuidwesthoeken West. Hoe komt het, Albert? Ja, we gaan los. En de jongens hebben beide bezwaar in de manier van starten. Omdat het hier vader win is. En ze net goed voortkomen kunnen naar hun idee. En er zit natuurlijk wel wat in, maar het is wel, ja, dit is wat we gaan. En dit is de win, hè. Staat de waard. En ja, maar ik heb alles aan proberen te doen. En ik geloof dat Jaap Zwaar nog steeds denkt van dit gaat zo net goed. En, maar Zuidwesthoeken die wil wel starten. Die gaan starten nou. Want het is, de bordjes staan net 100 op 400 meter. Er is één bordje bij, die zit net vast. Die is verschoot. Dus die hebben 6 meter achter. Zodat in ieder geval Zuidwesthoeken beter tussen de bordjes past. En die past er ook goed tussen. Daar gaat hij op boord, dat ken ik nog. Maar ja, we beginnen de startprocedure in. En dan beginnen we het proberen. Jaap Zwager zei dat arkje, dat laat je nog maar 24 hier. Waarom hem dat nou nog nooit oplost? Dit arkje laat je niet 24 uur, maar wij zielden vroeger, hè, dat is al van mijn tijd zelfs, als je nou de ingang naar de turfroute en de lijn vroeger, de scootjes tol, trek je een 14 lijn aan de andere kant. Wij nou ervoor zorgen dat ze dichterbij komen te lezen. En daar hebben we een ponton voor nodig en dat doet Siep. En die ponton leidt je nou en er zit een ponton met mijn arken erop. De andere ponton die verhuurd aan de Veenhoopfeesten. En ja, dit is wat we gaan. En op deze manier kunnen we in ieder geval de skip op 400 meter lezen. En dat is de bedoeling. Nou, die startprocedure maar gauw in, dan kunnen we los. Ja, precies. Ik heb een betere beeld dan nou. Ja, dat weer Albert de Vries, de wedstrijdleider. Dan ben we in elk geval eerst even bijpraat en is het nou het wachtje op de echte start. Een mooi skoft letter als dat plant weer. Maar zat het nou het binnen alle gemoederen weer een beetje geresteld, binnen plakken vrijmaken. En kunnen we los voor de tweede wedstrijd van de SKS, in dit geval op de Veenhoop. De startprocedure zal even weer wat oorswezen. Het is straks als de giele vlagen nou, onderin gaat, dan is het 1 minuut voor het 5 minuten zijn. Dus het is geen 10 minuten, maar 5 minuten. Wat we straks hier als
De eerste gele vlag gaat voort en dan nog een minuut wachten en dan is het 4 minuten schot. De startkotter. Maar nog altijd de gele vlaggen wapperend boven het dek. De skutter staat ook al klaar met het jachtgeweer. Maar het wachtje is even op het sein om de kwarte startprocedure weer op te starten. Het is zo'n nota dit seizoen een toer om in één keer uit de startblokken te komen. Hè? Ja, ik zit met verbazing zien dat er nog interviews jong worden kennen op een voordek van een wedstrijdscootje. In de uitstelde startprocedure, maar het Midland, mooi de wedstrijdleider, gaat aan boord. En het geweer wordt beladen. Wat jij ermee maken dat we hier een linie lang waren. Wie het heel dit blak stil. Hoe het starten eigenlijk ook net. Toen we op een gegeven moment alle patronen opsketten. Toen we er nog geen starten moesten blijven, maar spuitbussen nog toeterje. Dat de wedstrijd uiteindelijk haast 10 fjouwen pas loskomen. Dat weer uitzonderlijk vanzelf. Zo hier ben ik gelukkig nou nog net. Maar het is toch opmerkelijk te nemen hoe het dit hier uiteenzet. De klokjes weer liek zetten. Een gele bal zal er omheen lutsen worden. Ja, daar winnen ze ook al even in de waar. Goed maar in omheen, dus ook niet een gele bal die wordt vastknoopt. Er wordt een rode bal bij in de hand genomen, maar ik kan me eens net voorstellen dat er... Daar is het 4 minuten schot. Ik verzin me. 1 minuut voor het 4 minuten schot. Ja, en wat zou dat met al die bemanning en dwaan die daar op die voordekken nou weer op nijkleer staan en weer de concentratie erbij. Het is natuurlijk echt een net helemaal ongevaarlijke start, want als je de wind recht van achteren hebt, alles scoot naar voren, dan kan het wel eens even hectisch worden. Want de ene is altijd een beetje vlugger aan de oren, krijgt een beetje meer gang. En eromheen sturen, dat is een toer in dat eindje. Ja, het kan wel. Ik bedoel, als het nog wat helly wordt in deze wedstrijd, ja, ik kan eerder zijn, maar dan is hier de meeste kans weg. Shirts geweer alweer omheen. En dat is 1 gele bal, 5 minuten voor de start. Ja, dan hoeft een laatste plak net het meest nadelige te wezen. Om hier te starten als die wind zoals nou zit rechts achter uit de Grietmansrek komt. Hoe nadelig kan het wezen van de voorsten als ze door de hele vloot aandekt worden? Ja, het jacket kan niet meer projectje, maar de allervoorste kan al vrij snel even wat hoger opzietje. En daar middenin zal dat moeilijker wezen. En dit is voor het publiek mooi. Boven maar de jongens op de scootje staan. Sjen hoe de spieren van de man Bali om de turen omheen te scoren straks. Nou nog 14 meesten op een rige. Maar de kans is redelijk groot dat het morgen net meer zo is dat er 1 meest tussenuit mist.
Dat zou dan de meest worden van het Jousterscootje. Want zoals het nou ligt, had zij hun meestbeslag net onpost. Er is dus een risico die wordt uitsluitend te worden van de rest van het kampioenschap. Wiels de track en trace allemaal jou dat er als koetsje starten binnen, maar dat is nog net onwaarder. Maar we zien wel mooi aan de wienpijl dat hij inderdaad recht van achter eruit komt, de wien. Dus het is volledig voor de wien. Ja, je moet net de volle nation en die in het scootje luidt lag in de feesttenten. En de oren die is al ontziel. En dat is nog net onwaarder. Maar de wienrichting, die jou duidelijk on. Bal voor de lap, zoals het dan in zieltermen niet. Dan krijg ik even trof van de techniek dat zolang als de transponders, de apparaatjes zitten die op de scootjes zitten, die de track and trace omjouwen, dat er nog geen beweging in het schip zit, dan krijg je wat vertekende beelden. Dus straks dan jouwt dat exact ongewezen binnen. Nog een goede 2 minuten. En dan mij we hopen dat het echte startschot klinkt en dat we dan eindelijk los kunnen hier op de Veenhoop. Waar de omstandigheden verder prachtig mooi binnen en het wachten dus eigenlijk alleen nog maar eens op wanneer wordt er nog een keer zield. Ik neem aan dat de 2 vlagjes van de Zuidwesthoek en Langwar verdwenen binnen, maar hing het er ik weer op mij een vlagje bij de Jouwer in het wand. De grote feesttenten van de Veenhoop, die stiert al per dag klaar. De vlak Njonken vindt deze startprocedure plak. Nog een goede minuut, dan zullen deze heren heel vlug zien moeten dit tuur omheen te krijgen. Spanning groeit. Nog even alles te plak lezen. Dat het net in de tiers komen kan dadelijk. Dat het aanstek de goede kant uit waait. Want de wind die komt dus van achteren. Die zal aan grip krijgen op dat grote doek. En ook op de fok. En dan zit de gong er samen in. En deze man zullen er alles aan doen om als eerste te vertrekken van de halve maan. Bij skipper Klaas Westerdijk. En officieel is het nog 10 seconden. En daar is het startschot. En nu moet alles omheen. Mijn man en macht wordt er werken bij de lier. Om het grutzeil omheen te krijgen. Maar ik, die fok, maakt er voort en dadelijk bij. De touwen achterop, die ben los van de wal maken. Huppakee, gewicht in de street. Omheen die fok, wien erin. Grutzeil komt er achterom. Drukken. Ja, dit is echt een teamprestatie. Hè? En dan ben alle scooters een beetje los. Dan zul je ze daarachter al ek van de wal aankomen. Bezoek je in de vrije wien wat te vinden. Maar het is voor eerst Klaas Westerdijk. Bij de hele mannen die het zijn eerste positie behoren kan. Die het tuur erbij had. En dan lijkt het erop dat iedereen toch veilig van de kant kwam is. We zullen nog net kijken wat er in het achteraan gebeurt, maar Klaas Westerdijk had al heel mooi op 10 turen bij. Maar de Zwan achterin helemaal. Daar zit al volle wien in. Wiels we de scootjes er vlak voor nog zeggen. Ja, dat gaat rikkelingen. Dat zal akkeren wezen die gelijk al oer de Zwan van Langwar heen is koot. Joris, je wordt al hard werken. De hele mannen
Die leidt op eerste plakje nog, maar het is Huzum met Johannes Meter die beziekt er alweer boppen te stekken. Deun daarachter het scootje van Ljouwert van die orendebutant-skipper Willem Swaga. En het is al dringen, het is al ziekjen om de vrije wien. En vanzelfs had die eerste skipper daar de meeste last van. Want die hele vloot dekken die voorsten aan. Ja, het is in Wurg alle reden shirtjes, maar dit is het veentje waar die hier grauw voorbij schiet. Dus nee, grauw zit er weer achter. Het dragsterscootje wat er wat onderlijdt. Die is al, het veen is het dragsterscootje al voorbij. En grauw is al oer de snekerpan heen. En die had ik al de lemmer verskalkt. Je douwe visser op nee. Een mooie slag slaan in het kampioenschap. Ja, die achterste scootjes die hadden dus nog een heel schoft werk om uit het Grietmansrak bij te komen. Maar die zoon had het net veroordeeld. Voor het eind van de rit bij de finish minder 4 der zielen hoeven om weer bij hun eigen noemer te komen. En dat moet het dan opheffen. Hoe dat al keer komt, dat zullen we straks ondervinden. Maar de eerste binnen de bocht om op de wierde hier. En die mag je beziekje om naar de eerste bopperste tonnen te zien. En als je dan starten ze dus goed als Vrade Wien. Er zijn al een peer die had de fok al te loerd. Dat hiet aan de orenkant als een krutzeil. Maar dan kun je wel heel mooi achter de roer hinnes komen. Maar het is je gelijk om het hoekje gijpen. En dan haal je de wien van de wal en dan ben je weer op het schip. Je schuift de gijp bij de lemsters. Allereerst dat beziekje ze. Maar die skippen die lezen vlak bij elkaar aan. En ze komen dan oer de roef, oer de loekenkap. Bij de collega's. Ja, dit is dus wat het zo moeilijk maakt. Mijn liesbietje gong op smel wetter. Puts erachter, rem je. Maar het zielt je nog net zo eenvoudig in die griebes van al die scootjes zat dicht op elkaar. Ja, het een hele man hadden ze niet. En we zien je nog wel steeds. Bij het langwaarderscootje de reden vlag erin hingen. Dat betekent dat ze nog net ingezet binnen maar de startprocedure. En hier hebben we de jouwer. Dirk-Jan Rijenga. Hij had er dus verkeersen om vol mee te zielen nieuwt. Ze hadden er ook verkeersen unaniem om het schip net aan te passen. En eigenlijk weten ze dan alle keer al dat de consequentie is dat dit hun afscheidswedstrijd is van het SKS-zielen van 2000 Santjen. Maar dan moeten we even boppen in de mest zien. Wij weten nog net als er een aanpassing west is. En daar zien we nou even. Ja, dit is mooi. Bleert er eerst heel moeilijk te zien. En ik al wordt er heel mooi inzoomt. Het lijkt erop dat er nog steeds correct te heeg zit. Ja, dat lijkt het wel zo. Maar dat zal de originaliteitscommissie beter bezien kennen. Zou het dan om 6 centimeter gaan dat je net meer mooi wil willen? Dat is de vraag. En starig gewoon komt er wat meer rondte in dat roemenrak, dat Vlaamse rak. En zie je de scootjes haar eigen positie. Hier op een vakgroen, daar zien we dus die gele tonsjes, die hindernis, waar de scootjes alle keer omheen matten. Ze kennen net strekerjocht in één keer. Nee, de tonnen die hier helemaal onderaan in de wierde hier leidt. Ze matten om die tonsjes heen. En dan hebben we dus de hele mannen hier rechts in beeld en Huzum links in beeld. Die beiden die zullen toch de grootste kandidaten wezen om als eerste om die onderste tonnen te draaien. En het is Huzum die hier het meest profiteren kan van de vrije wien. Dan lijkt het helemaal een strookje wien er in de midden te hebben. En Ljouwert ertussenin, die nou al een liedsointje eruit lezen.
Ja, we nou even de track- en tracebeelden erbij schakelen kennen. Die binnen no wol in functie. Dan kunnen we zien dat de hele man en Huzum maar eigenlijk niet ontrennen dat Ljouwert daar vlak achter zit. En dan is het voorlopig Heerenveen, Jennewaard, Drachten, Grauw, Woudsijn, Snits en op zien op dit stuit nog de Jouwer. Maar als beschut dat er maar 9 meter tussen de Huzum, het Huzumerscootje en de hele mannen zit, dan beschut het al dat Huzum straks in voorrangspositie is op de hele mannen. Dan zal de hele mannen waarschijnlijk beziekje om daar nog voor te drukken. Maar ik weet net dat er daar de ruimte verkrijgt van die oren beiden. Want we zullen nou Ljouwert daar echt heel mooi tussen zitten. Ja. Die verbetert hem toch van het derde plak echt naar voren. En van de Veenhoop weet je altijd, bij die onderste tonnen, daar is het altijd spectaculair. Want al die skippen moeten om dat tonsje heen draaien en straks weer naar boven. En daar is net de allermeeste ruimte. Dus dat knipt wel eens. En nou lijkt het er toch wel dat de hele mannen, zoals we nou de beelden een beetje heersen, vrij voor is van deze 2 skippen. Dus deze wel boord aan boord zitten. En beschut is zo dat Huzum toch weer op zijn plakjes koopt. En ja, het is spannend. Ja, het is hier maar een hoekje. En de skippers zullen blied wezen als ze om de eerste tonnen heen binnen. Dan eerder even wat ruimte in het veld. Dan haast even. En nou zullen we toch weer dat Huzum weer wat opschoven komt. Dit is spannend. Had de hele mannen voorrang? Ja of nee? Nee, het liep het erop van net. Nee. Nou hebben we de camerabeelden meer heeks. De loten gaan eruit. Het hele mandje. Pole position. Maar toch gelijk 2 plakjes naar achteren. En hoe 4 binnen ze dan nog van die tonnen al? Want dat wordt haast cruciaal. Dus je wat ton, maar die had niks met de wedstrijd te maken. Die ben van de Vageul. En ze zullen er nou haast bij de stop wat wezen moeten. 3 grote scootjes op een riegen. En zat het nou lieket, had Huzum de bovenste positie, de beste positie om als eerste oer die tonnen te maaien. Ze zoen de tonnen haast niet zicht hadden, dacht ik. De wind verroor je wilde heel tijd wat. We zien nou weer gewoon even de loten eruit. Ik zie dat de wind wat meer heel wel inkwam. En nou komt hij toch wat meer weer van achteren. En dan zullen we de loten er weer in gaan. Concentratie onboord. Heerenveen. Want Heerenveen en Jennewaard die binnen in een mooi duel dwaanden. Als ze deze koers horen kennen de Veensters correct voor Jennewaard blijven. Maar jongens, daar riegen op riegen. Het zijn alle keer pakketjes van scootjes die straks alle keer om datzelfde tonsje heen matten. En dat is altijd een spannend stukje. En nou is het vaak kunst om of remmen te gaan of de romte op te zieken. Net er in die draaihoek. En we zien het hier al. God man, kunnen we nou meer luisteren. De armen er even met in. We willen net sneller. We willen net sneller, want dan draait het mooi elkaar om die tonnen heen. En dan komt het weer onderin te lezen. En dan kunnen de meesten die achter je zitten in het gatje doeken. En dan ben je nog meer plakken kwijt. Deze willen remmen. De puts erin. Bij de hele mannen. Tactische manoeuvre om uiteindelijk beter uit te komen bij de tonnen. En dat is knap voor zulke jonge jongens, Jer. Wat ik bedoel, je willen in principe maar één ding en dat is hut en vooruit. Dus dan moet je je hele verstand even omdraaien. We moeten nou even remmen. En je ziet toch een loefduel. Jennewaard, die de vingers wat hem heen drukken. Ja, Drachten daarachterom. Die onderlinge strijd. Jennewaard wil ruimte creëren bij die tonnen. En zorgen dat de vensters achter haar aansluiten moeten. Maar daarmee lezen ze wel volle meer meters aan. Wils we daar helemaal rechts in beeld de tonnen joggen in de vierde.
Die is nog wel een paar 100 meter voort. Maar de spanning groeit. En de scouten links, die willen graag met een roeme cirkel eromheen, zodat ze zo gauw mogelijk het tuig onskoren kennen, want daarna moet ze kruisend naar boven, hè? Nou, de kruisrak zult net echt wezen, maar ze verzorgen je wel dat. Ik weet net dat hij helemaal bezield is. Ze hebben je wel de loerten erin, dat hij wel wat meer westelijker worden is de wien. Maar volgens mijn gegevens is het nog een bezield rakje. Nou, de bovenste toon dat of dat puntje wat ze creëert, haar mat er al voor zorgen dat er toch een slag makker worden moet. Maar daar zal de Vesten weinig last van haar. Zo lijkt het misschien even dat er haast geen winst zit. Het lijkt het starig te gaan, maar dat vertekent een beetje. Want dat komt omdat ze met de wind meevaren. Als ze dadelijk om het tonnen heen kruisen, dan zorgen we de zeilen wel wat strakker. Dan zullen we wel dat er toch wat meer winst zit. En dan zien we dan het eerste rakje. We hadden de tonronding dan net gehoord, maar dat toch Drachten 2 plakjes verspielen had. On zowel het Veen als Jennewoord. Die is hier wel wat slachtoffer geworden van deze start. Middenin de Snekerpan van Douwe Visser. Die het vliene hier zo spectaculair van het 14e plak naar het eerste tas hielde. Daar ik had er letter zijn ik een basislijn had van dat uiteindelijke kampioenschap. Dat was een enorme meevaller. Dus ik ben heel benieuwd wat Douwe Visser van Snits Joert hier eruit heli kan. In principe van startpositie zo'n en morgen op Jennewoud dus weer in de middenmoot. En daar zullen we de tonnen werd alle scouten omheen matten. De eerste tonnen biedt ze alle keer ronde matten en dan kan het hele zwikje weer omheen richting Ierzicht. Waar leidt nou het binnenst? Waar had het eerste rjocht om die tonnen te draaien? Ik zou zeggen dat Huzum op dit stuit misschien wel de beste papieren had. Ja, en hier de Joosters. Is het in die haar afscheidswedstrijd? Of komt hier toch nog een stukje achterwij? Huzum, die leidt binnenst. Ljouwert ligt dan het tweede plakje dan toch oer de naam te hebben van de hele mannen. Maar vlak daarachter zeggen we al dat Jereveen haar alweer meldt. En Jennewoud. De eerste vak klappert. Dat betekent dat ze omheen draaien. En zag ieder beeldtintje van waarom gaan ze net op die tonnen aan. Nou, ze willen mooi de scoorten al aan die tonnenronde. Dat betekent als het heger in het kruisrak uitkomst. We zeggen het het is net als je heek zal maar de kiek uitkomen om die boeien, dan kom je meters onder die tonnen uit. En dat is een beetje wat Ljouwert, ja, die mat rond die aan al gebeurt. Of ken die nog op die top. Hel hier voor die tonnen, maar dan wil je wat dwongen. Nee, we zeggen het al. Hier zitten meters, zitten toch al wel een metertjes tussen. Maar ja, dat komt ik door de positie 16 dwongen wust. Het lijkt dat Ljouwert heger uitkomt als Huzum. Huzum zielt verder troon naar de wal. En wordt het Ljouwert. Ljouwert gooit hem gewoon even wat extra met de kop in de wien. Lid die fok even flapperen. En Trossi snelheid even op 1 meters omheen pakken. Dat het scootjes die achter hem zitten net oer hem heen komen kennen. Huzum hier het voordeel dat ze voorop leiden. Die hoeven dat net te doen. Ja, die wil natuurlijk ook net leeg uitkomen. Maar die houden de snelheid. En we zullen dan het god ik al ontstaan. Ja, en als we goed zorgen, dan verhoort er meer. Want het vensterscootje valt dan de hele mannen aan. Echt een boeiend duel. Hoe pakt dat uit? Nou, dat doen ze toch direct hoe start te gaan. Dat zoekt betekenen dat die wien toch wat westelijker worden is. En dat het een hele interessante wedstrijd worden kan. Dat er toch meer in deze wedstrijd zit
dat we voorheen het tochten. Je ziet de gerben van maan. We ziet ze. Brouwer die brutaal de aanval kiest. Maar je ziet het, als je, nou, ja, het is moeilijk te zien of maar kan hij de tonnen zijn niet keer onrennen. Hij kiest in alle gevallen voor de vrije win uit de smarge win van die orenskippen. En dan is het dus even afwachten hoe dat uiteindelijk oppakt. Huzum is ook oestag gegaan. Volgen terug Ljouwert. Maar het is Heerenveen dus, dat al jeder door de win gaat. En hoe pakt deze slag uit voor Sietse Brouwer? En dat is mooi om te zien, hè. Dat vind ik prachtig. Gewoon, huppatee. Wie ik al van tevoren betocht, we gingen gelijk oestag. Hier is het Veen is alweer op naar oestag. En nou is het mooi om even te zien. Hij komt nou op bakboord aan. Had er nou woen op Ljouwert en de hele mannen. En ja, hier, daar zien we het al. De aanval van Heerenveen. Gelijk Ljouwert en het hele mandje al te pakken. Mooi, een prachtige, brutale slag. Gelijk om de tonnen. Van tevoren betocht. Ken haast net oors. En daar pakken ze gelijk qua plakjes. Voor eerst dus de Gerben van Manen, het Heerenveense scootje spekkeper. Van het 5e plak al voorlopig naar een 2e plak. Zij zie ik de hege kant op. In de hoop dat ze dan in één lange haal misschien wel trok kennen naar de volgende tonnen. En nou hak het de scherm net goed om de wien te zien. Ik moet die gele tonsjes, maar gist nou net te 4 zitten. Want de mag straks toch weer om die gele balsjes in. Of is die wien zo eruit dat ze zo heel langs die kant matten. We zullen het straks zien. Ja, de achtereind van het wedstrijdwetter met de Zuidwesthoeken. Ik met de Jouwer. Startposities Alve en Tolve. En het lijkt het nou toch wel dat de wind een beetje minder man is dan dat er van de medie eerst weer. Daar komen de scootjes weer aan. Ja, het lijkt er toch op dat ze een beetje cruisen matten. In elk geval in een slagje. Maar hoe komen ze dadelijk uit bij de gele tonsjes? Bij de hindernis die de Veenhoop betocht had. Ja, daar ben ik al gewoon die hun eigen koers ziekje. Je kan natuurlijk met iedereen meegaan, maar je kan er direct voor kiezen om je eigen koers te zieken. Er zit een risico aan. Maar ja, zonder risico's kan je ook net vooruit zien. Nee, het is mooi voor de wedstrijd dat er een slag maken worden moet. Dan is er nog niks bepaald. Maar we zien hier aan de achterkant en nou binnen de bosjes aan de hege wal, wat minder dan aan de lege wal. Maar ik hier skifte te wien, verschrikkelijk. En nou zien we toch weer het hele mandje voor Heerenveen gaan. Die toch krijgt even wat de 4 tros zetten. En dat zal net de meters wezen, maar de wien die wat hudders doen op de andere kant. En je met Veen weer achter, ik weer achter Ljouwerdel. Ja, dat kan een mooi speeltje worden deze middag. Per slag krijgen we positiewisselingen. Grauster scootje die mengt hem echt al wat in de strijd. Start op een 9e plak, maar meldt hem dan toch al wat meer bij de voorlijn. Ja, die binnen Lemsters al voorbij. En de Sneker Pan. Die wil vanzelfs graag nog eens een keuze uit Hellisaslin hier. Die blijft voorlopig nog achter Jennewaard. En zo is ik van de wal afstutsen.
als zesde en zesde. Maar de Snekerpan die zit hier al vlak achter de hele mannen. En dat betekent dus dat ze toch wel wat naar voren skarrelen binnen. De hele mannen die het als nummer 1 scootje uiteindelijk is. Ja, die man, Klaas Westerdijk, die verliezen nou toch wat terrein, hè? Lees ik al 4 achter Jenne Wout. Dus het is toch ingewikkeld zielen hier in dit rak, wat wel degelijk een cruiserak is, hè? Ja, zeker. Want daar had de hele mannen toch een heel eind verlend. En waar hadden we dit nou even mist? Want is de wien aan de ene kant volle hudden dan de oren en skift hij dan volle meer? Die had, Jenne Wout had hier een prachtige slag gemaakt, maar ik snits. Ja, want Snits is Ljouwert ook al voorbij. En krijgen we hier dan toch weer een soort herhaling van zetten. Zo wordt het natuurlijk nog spectaculairder dat je van 14 in 1 zielen. Dat is uniek. Dat zal waarschijnlijk voor ik net weggebeuren. Maar ja, vanuit het middenveld naar de kop, dat is ik nog een winst. En dan is die rangorde al aardig trommelkwam juksen. Want het binnen Jenne Wout en Snits die het haar nou toch in die topposities al mengen kennen. En het is de hele mannen en Ljouwert die het oorzaken binnen Heerenveen naar het zesde plakje in de tussen staan. Opmerkelijke wisselingen in één cruiserakje. Ja, eigenlijk over een paar 100 meter, maar zo'n grote verschil. Ja, dit is een mooie slag voor zowel Jenne Wout als Snits. Maar we zijn nog net bij de bopperste tonnen. Maar we zien wel hoe heeg dat er hier zield wordt. En daar hebben we de Jenne Wout te zien beeld. En dit zien we ook net zo vaak. Huzum leidt op kop. Maar hoe lang nog? Want hier Jenne Wout. Ze mat hem natuurlijk naar Varang aan. Hij stuurt al een beetje aan. Ze lezen er nog wel een skipslengte als wat voor. Maar die komen dichterbij. Ja, hier. Jenne Wout in een onval. En dit is de goede pose. Ontspannen. Net te krampachtig sturen. Liet ze bietjes om het helm houden. Want hoe meer dat roerblad dwars achter het schip gaat. Maar deze geringe snelheid. Hoe meer je remmen. En de adviseur stiert er achteraan achterop. Naar boven te zien. Hebben we nog genoeg druk bovenin tuig. Komt de wind, der krijgt wat overzien als onder. Ja, dit is topsport, Jer. Gerhard Pietersma. De Veenhoop. Zet hij hier dan de eerste stap naar een goede eindklassering. Hij wil zo graag. Vliegen hier 2 in het klassement. Heel goed zielt. Hier 2 wedstrijdjes toch even een beetje minder. En daar kon Douwe Visser van Snits maximaal van profiteren. Dat zei er ik voor dit seizoen van dank u wel Gerhard voor die Vlaterkes. Dat had u de titel opsmitten. Maar Gerhard Pietersma groeit elk jaar. Wol echt eens een keer op dat heeste treedsysteem. En docht hier op dit stuit hele goede zaken. Wils we haast on boord zitten bij de scootjes. Ja. Douwe Visser. Als dit spul wat goed onder praat. En zielt prachtig, rustig naar voren. Wit dat het net in één rakje beslist worden hoeft. Maar pakt zijn metertjes mee.
Maar ze strielen scherp. Ja. Je ziet ze nou en dan al die fok wat invallen. Dat betekent dat ze correct even wat te heeg zitten. Maar die hichte om heeg uit te komen is zo belangrijk een keer. Je moet ik net het, zoals ik krijg, zou ik al het helmhout er dwars achter zetten. Als je sure dat je wat te heeg zit. Mooi de gong van het snelheid van het skip een liets beetje afsturen. En ik hoop dat die wien weer wat waarom valt. Maar de gong in het skip houden, dat is het belangrijkste op dit stuit. De hele mannen. Met Klaas Westerdijk voor eerst op het derde plak in de achtervolging. Op Jennewaard en Huzum. En dan had er hem toch wel wat herpakt. Ja. Ik bedoel, ik zie nog net hoe het in de skippen binnen die eronder lezen. Maar hij looit toch wat meer nog achter. En je ziet ik dat zij wat meer aansturen moeten als ervoor. In deze hoeken stiert en krijgt wat meer winst aan te zien. En daar wordt om raak ik peilt. Want even mooi het zwart zwutter motor. En dat verneem je haast net onder touw en dat matje peilen. Dat betekent metersverlies. Hij gaat door de win. En dit is dan de nummer 4, Grauw. Die slagen ervoor dat hier een concurrent achter hem delmat. En dus meters verliest. Dat is Jereveen. Jereveen voor eerst op het 4e plak in de tussenstand. Ja, dan komt Grauw ik hut opzetten, Jer. Die komt van een joggende plak, ja. En die zit nou wel op een 4e plak, als ik het goed zie. Ja, die zit nou op een 4e plak. Maar de skippen moeten afvallen achter hem del. Dus het betekent dat ze er vlakbij binnen. Ze hebben de geek oer bakboord. Straks komen ze diezelfde skippen met je in. En dan hebben ze geen voorrang. En dan moeten ze al meters maken om wist van te wezen dat ze er voor de hel kennen. Ja, Huzum. En Jennewaard. Vlak, Njonken elkaar. En Jennewaard nou dus boppen Huzum. Dat betekent dat Jennewaard op dit stuit de koprenner is. Ze komen van het 6e plak af. En doen dus voorlopig in deze eerste route goede zaken. Maar de wierde hier is van deze kant al absoluut net meer bezield. Er moet behoorlijk gekruist worden. En dat is alleen nog maar voor het wedstrijdverein. Prima ontwikkeling natuurlijk. Want dan is er van alles mogelijk. En dan komen de toekste skippers en de meest gelukkigen natuurlijk naar boven de jongen. Jennewaard gaat op de eerste hege ton aan. Die matten ze bakboord eronder. Dat betekent dat ze hem aan de bakboordkant van het skip passeren moeten. Ze hebben het stuur, dus giek oer stuurboord. Maar gaat van geen ien wat te vrezen, want ze lezen vrij voorop. Wij kunnen even oerskapelen naar het track-and-trace systeem. Dan zullen we even de cirkel werd Jennewaard in Zieleseel direct. Nummer 2, dat is dan de tonnen werd ze omheen matten. En daarin leidt Jennewaard dus vrij voor. Vlak voor Huzum. En hoe lang kan Huzum dit terugzetten? Ze kennen het zaakgoed broeken. Ze is een keer een noffelijk resultaat. Ze is een keer lekker voorin. Ze hier nu het startpositie 2. En voorlopig meisje ze dat helemaal weer. Ja, en hier krijgen we dan de ronding van de tonnen terug Jennewaard. De fok los, de kop Troddewien. Fok even bak houden, de kop even loeken. En dan zal dadelijk de grutskoort 4 worden. Want dan was ze mijn Roemewien weer de andere kant uit.
Ja, ze zullen even een beetje heger op zitten, denk ik. Om wat vrije wind te houden. Nou, ze vallen toch al wat redelijk snel. Maar ze kom ik van alle kanten. Maar in feite was het een beetje boppen al die zeilen, delvaren van al die cruisende skippen. Want ja, dat remmet die ik weer al. En boven dat is de regel net aan de wind heeft voorrang op voor de wind. Er is een regel. ik doe ik even in de papieren. Want dat is een SKS-regel. En die geldt net bij het internationale zeilnood. Maar die geven we even uit, ziekje. Dat wil zeggen dat je weer omheen matten naar die tonnen. Dat je natuurlijk alle keer skip en chin komen die nog aan het cruisen binnen. En dan is het meestal dat de skippen ohne wien in principe voorrang hebben op de skippen die het roem zielen. Dus die moeten daar rekening mee houden. Er wat omheen manoeuvreren. Die kunnen makkelijker een beetje afvallen of opsturen. Wilst de cruisende skippen natuurlijk zo scherp mogelijk ohne wien varen moeten. De hele mannen en grauw zitten vlak achter de noor bij die tonnen. Hele mannen op het tweede plak, grauw op het vierde plak. Dat scheelt ik haast niks meer. Die douwe visser van grauw krijgt als in de wedstrijd in grauw mooi uit het middenveld wij naar voren skarrelen en uiteindelijk zelfs als winnaar over de streek. Hij zit er echt Joert weer prima bij in de wedstrijd op de Veenhoop. Oeh, dat scheelt er net vol met Griene Boeike van de Vagel. Cool, alle keer precies. Het is de oude visser van Grauw die weet wel wat zillen is, maar daar zit net een hele grote ruimte tussen. Nee, nou ja, het is alleen nog een kras geweest en green op green. Want voor de rest meest alles rijdt je op het water wat er is. Behalve de gele boeikjes en de grote ton die er rond worden mooi. Ja, en dan hebben we hier het beeld met links helemaal de koprinders die het voor de wien of met roemenwien alweer naar boven te beginnen. En rechts in beeld met onder oren de jouwer, de skippen die nog aan het cruisen binnen om naar die tonnen te, die bovenste tonnen. En daar wringt er dus wel eens wat mijn waar. Daarvoor lezen nog de gele tonsjes, daar had dus dadelijk die skippen echt mee te krijgen, want daar mag ze wel weer omheen. Ja, ze moeten hier toch weer afvallen, maar ze just toch dat ze de verkeersen hebben. En dan hebben je toch een paar scootjes die heel dicht bij elkaar zitten. Dat is het Ljouwerter scootje, maar het Dragster scootje. Zitten ze tjim elkaar aan. Wie Ljouwert hier de Gieko stuurboord dus. Moesten de Dragsters draaien? Ja, nee. Ik zie geen bewegingen aan boord. Geen ropperij dus. Het zullen al je reglementair gewoon wezen of er wordt wat met de haan uit het strutsen. Want soms mag je hier wat oorzielen als op het grote wetter. Ljouwert en Drachten gebroederlijk op de bovenste tonnen. Oh. Maar het lijkt toch in deze hoeken op dit moment even wat minder wind te staan als niet correct. En dan hebben we nou toch even naar een ronding, Freek. Toch wel even een klassementie. Hoe het er moment voor staat. We kunnen in elk geval even melden hoe het de top 10 er op dit stuit uitziet. Januari komen ze eerst om een tonnen. Voor Huzum. De hele mannen kregen ze op het tweede plakje daarachter. Dan Grauw, Snits, Jereveen op 6, Zoon, Lemmer, 8 Ljouwert, 9 Drachten en 10 Akrum. Ja, Pieter Meter die echt ambities had om nog eens een keer heeg te eindigen. Die zit er echt Joert minder bij. Maar ja, dat is in dit geval wel te verklaren. Want als je start met nummer 14, dan is dat natuurlijk een tour om daar naar voren te scharrelen. En hebben we de jousters alweer eens even zien. Ik had ze net in beeld. Die lijn krijgt nog naar het 11e plak. Dus die zullen er komen.
Ja, daar zullen we de scootjes om de gele boeikes heen zullen. Daar moeten ze omheen. Het mooiste weer natuurlijk voor hun was dat ze niet een streek naar onderen kennen. Nee, die onderste tonnen. Maar Jennewaard en Huzum, dat is toch een boeiend duel. Ja? En voorlopig is Huzum, op uw GPS-meter in elk geval, dichter bij die onderste tonnen dan Jennewaard. Maar Jennewaard lijkt nog binnen te skip. Hè? Die leidt nog binnen te skip. En het is nog een handje. Ze hebben nou hier toch weer even wat meer de win. En je weet dat er een gatje zit. Mooi. Jennewaard, Huzum, hele mandje. En daarachter Matta Grausters ik haast komen. Concentratie onboord bij de bemanning. Mijn peerman in die loerte, zindruk aan. Maximaal profiteren van de win. In de hoop om maar zo volle mogelijk snelheid te ontwikkelen. Ja, hemelsbreed. Lezen ze haast op in line. Huzum en Jennewaard. En qua snelheid in dit shot onderin ze elkaar ik net zo volle. Nee, dit gaat mooi gelijk op. Het ziet toch dat Jennewaard nou ietsje meer win krijgt en toch wat verder voorloopt. Ja, en dan zullen we even de concentratie even voor het even de wien een beetje hoort. Ja, dan moet er op die stok leunt worden. Naar beneden drukken. Pof, Dat de wien goed in het tuig blijft. En nou zit de vak weer vol bij Huzum. Even die loert wat naar voren verzetten. En nu drukken. Het lijkt het erop dat de wien een beetje op een kantelpunt staat. Ja, Hele mannen, zit je toch echt weer deun achterin in. en die had ervoor gekozen om de loer te leven nu te hellen. En die rent lekker. En de shirt toch ik dat de fok ik vol staat. Ze krijgt zeggen wat ik. Even verderop is dan gelijk weer wat oors en kan de loer er weer in. Maar ja, 11 meter is in. In die roeme rakken drilt die vloot en dan toch weer nemen kwarta. Achter ze skippen kroepen naar de voorsten. Het is moeilijk om los te komen, hè? Ja, het is... en dan komt ik al lijst voor. Dan komt de oren ik al wel wat zien. Maar het is nog als dat eerst om die tonnen heen geweest. Mijn mannenmacht wordt het model in de vak houden. De snekerpan. Als die balling maar in het zeil blijft, dan had er functie. En dan zie je een verschil in technieken. Die ene die had alleen nog de loer erin. Maar de oren had ik nog de vaarboom erbij, zoals nits. Die drukt hem nog correct even wat. Dat het tuig vanuit zichzelf wel wat de balling krijgt. Om jeder die druk te vinden. En de oren dat maar dan. Hier bij Klaas Westerdijk is de vak wat ontziekje. Concentratie bij de hele bemanning. Het komt zo correct. De vensters. En je ziet, het is een jonge ploeg hier. Al hier hele jonge jongens. En daar zijn mooi zielen. Dat is wel keurig. Want voorlopig lezen ze op een creas vierde plak in de tussen staan. En dat is ik het noemen we eens op starten binnen. Ze binnen wel wat oorzaken, want ze wieren al een paar voorbij. Maar er ben ik een paar oren die hun weer in halen. Maar toch op weer hetzelfde plak waar ze starten binnen.
Ja, dan moet ze straks alle keer weer om diezelfde tonnen gaan. En alle keer was even de rond te gaan, rond erheen en zo gauw mogelijk het tuig weer om en omheen steken. Dat wordt dadelijk weer even dringen. En er binnen waar voorspellingen toch het oors dan ze in eerste instantie werden. Wien liep het zuiver wel een beetje meer aanom. En ik meer romme dan voorspeld wie. Wat meer zuid-zuidwest. Prachtig. Jennewaard, de hele mannen, grauw. En daar skeen voor nog, krijgt Boetenbeeld het scootje van Huzum. Wat hem toch nog prima manifesteert in die koppositie. Hè? Die fjouwer, die knakken op dit stuit voor die eerste plakjes. En dan ben toch de Jennewaardses en de Grauwsters de runner-ups in deze de eerste rak van het scootjesiel bij de Veenhoop. De loerde eruit bij Huzum. Vak de andere kant weer over. Die stuwen hem op. In de hoop denk ik om dan krijg nog voor die oren scootjes uit te komen. Ja, daar is Jennewaard. Die is ik de maanden bij de loerte. Ja. Nou, ik kom, sure maar met dit beeld, ik kom vrij te blijven van die wien die al die het zin houden we terug al deze 4 kantenmeters van deze skippen. Daar wil je onderuit komen, die wien. Die wil je vrij houden. Ja, de tonne is correct in beeld. Rechts, helemaal rechts in beeld. Die tonne, daar moet ze alle keer omheen. En daar koerst Jennewaard nou toch wel aardig recht op af. Grauw laat helemaal rechts in beeld. Ja, wat aardekt onder die vloot. Ik ben benieuwd hoe die eruit droogelt. Ja, het is nou ziet je nou wienstreepjes op het wetter. Waar zie je het vlaagje? Waar stiert de meeste wien uit de meest gunstige richting? En nu is die richting natuurlijk op een vlaarde wiens, hele wiensrecht minder wichtig dan als de onderwind is. En daar zien we het Jennewaardse scootje al de cirkel nadering op de track and trace. En dat betekent dat ze vrij voor iedereen de cirkel in varen kennen. Maar het gaat al een keer net zo hard mee, hè? De wien gaat er meer en meer uit. Zo lijkt het al te eerst. Beide de loerden er toch nog maar weer even in. Het is nog een dikke 100 meter naar de tonne. 150. En maar beziekje. Elk vlaagje moet benut worden. En dat Huzum wat uithelt, dan antwoordt het Jennewaard vanzelfs. En we zien hier al op een voorgrond dat het wimpeltje van dit. Ik weet net dat het staat die achter is, maar het is in ieder geval een oud boeierke mooi. Een mooie vergulde wattel in de top zoals dat heet. Dan hing het er even onder. En dan weer een beetje meer wien, maar het is net meer worden. Dus de jousters, ek haar aansluiten bij de vloot, meer achterin. Kunnen we misschien nog even zien dat er nog wat verloren is. Onder het tuig. En zat het mij talliket. Is dat net onpast. Is het boven de witte baan waar het controltje zit. En dat zou betekenen dat hij te hoog zit dat hij net verloren is. Ja. We zien hier ook dat de gaffelback
Ze hebben daar een bescherming om de mast heen. Voor de slijtage van de gaffel op de mast brengt. En de gaffel zit helemaal boppenin. Bij dat beslag ter bescherming van de mast. En dan is het Jennewoord die het toch als eerste die bovenste tonnen wit te bereiken. Die onderste tonnen mag ik zeggen in dit geval. Gerard Pietersma op kop bij de Veenhoop. Volgen Trog Huzum die er deun op zit. Keurig zielduwt. Johannes Meter die had het spul er netjes bij. En dan begint het. De hele mannen die consolideert dat derde plak. Is wel starten vanuit de eerste positie. Is letter in de wedstrijd oorzaken naar Saison. En nu weer Kreers op het derde plak. Als er dit verst horen kan, levert het denk ik een geweldige prestatie. En hij kent de boei correct iets mooier om je dan de ronde, dan de oren skippen. Die er toch wat heeks omheen moest. Want ik Grauw, die maakt zelfs Remy, die komt van wat verderop. Dus die kan al mooier die ton aansturen. En kan die nou in dat gatje komen. Lid Klaas Westerdijk een gatje vallen. Nee, Grauw remmet ik. Maar Hoe ja, komt dit? oh, de zweten erin, dit? bovenop de zweten steen. Kan er de onvaring voorkomen of pikt er meer op achterein? Zoals het nou lijkt, gaan ze op die remmen, de zweten erin, de puts erin. Een stukje vakwerk. Ja, Douwe Visser van Grauw, hij dwart het erbij en het kan alle keer krek. Daar mag geen contact wezen. Hij had de tonnen net rekken. En hij zielt en als het goed voor hem uitpakt, zo hij hier wel eens wat winst mee pakt gaan kennen. Wat een manoeuvre. ja, dan had er toch, want hij kwam van wat leger waai, maar dan krijgt wat meer gong hele wien. Maar dan had hij dat toch iets te betiet inzetten, want Sjur, Snits, kan maar meer snelheid om die tonnen heen. En Grauw moest haast vanuit de remmerij waai heers eromheen. En Snits liep het in een volle snelle roestagmanoeuvre. De Fox toen haast gelijk vol. Ken ik wezen die winnen wat skiften, maar die laat dan gewoon gelijk boppen Grauw. En dat is juist dat de remming heel wichtig is en dat dienen ze het wel. Maar wat te let inzetten waarschijnlijk. Hier in dat geval beter er wat roemer omheen sturen kent. Nee, roemen net. Nog letter beginnen mooi op sturen. Nog een grutter gat letten in eerste instantie tussen de hele mannen en Grauw. Want Sjug is even hoe volle snelheid. De oestagmanoeuvre van Snits weer prachtig. Die ging gewoon in één keer in één lijn. De fok. Oh, Bam! Oh, ja. Bovenop een reden tontje. Ja, nou dat begint al zijn dat bij ik. Nou, het griene tontje juist net in het skippen, maar hier juist wel een reden strepen straks in het skippen. Maar dat zullen ze net uitmaatje. Het lijkt erop dat de snekerpan dit hakkoe. Al is hier natuurlijk net fleurig van worden, maar zij komen op volle snelheid om die tonnen. En liet je in deze slag spekkeper, want het Grauwsterskoetsje leidt onder Harren. Zij kunnen nou bepalen wat die derde positie inneemt dadelijk. Laten we nog even waarom zien naar uw track and trace model met die ronding van de tonnen. We zien het Grauwsterskoetsje daar achter de hele mannen. En die is ontziekje en de hele mannen draait vanzelfs al. En Grauw die moet dan er alles aan doen om net op de hele mannen te botsen. Daar slag je ze in, maar dat kost het hun zo volle gong. Dat ze in de volgende manoeuvre snelheid verliezen werd de snekerpan volledig van profiteren kan. Ja, Sjur die gaan in één lijn. Dus juist het ik wel aan de kringeltjes erachter het skippen. Die houdt volle snelheid. Kan mooi die ton aansturen. Die goed de fok net de klapper in. En kiest er vanuit die snelheid waar je start te gaan. En dat scheelt
meters. Ja, en daar is het bewijs. De Grausters achter de Snekerpandel. Douwe Visser van Snits. Weer spectaculair. Krijglikkersvlienen hier op de Veenhoop. Nou, vanuit de zesde positie al opscoot naar het derde plak. En staat nou liek het, is hij nog net klaar. Zeg ik even de wienrichting, hoe die verschilt van het ene plakje. Je boppen in de Jenne Woordsters, de boeg toch volle meer deze kant uit. Wils de Snitsers toch wat leger zielematten daar. En het lijkt toch dat Jenne Woordje een hele mooie voorsprong neemt. Hè? Het verschil met Huzum, die toch in dezelfde lijn zit, is al 140 meter. Gerhard Pietersma met zijn bemanning. Had het spel onder praat. Vrije koers. En de achtervolging van de Snekerpan. Die kiest ervoor om vlak langs die wal te zien. Wat de wien in feite altijd doet, is als hij een wal bereikt, dat hij dan nog wat draait. Dus dan kerst langer van die wien gebroekmaatje. Die gaat net in de lengterichting van die wal staan, maar die gaat er wat heeks op staan. En dat zie je weer. Ze kennen heger en heger en heger en heger. En als het ik nog presteren om dat hoekje te komen, nee, dat slaagt het krijgt net. Hij wil een onderwijs. Hij weer een heel lang onderwijs, maar dit weer krijgt wat te vieren. Ja, ben dat dan die toekenheden van die betoefde skippers die dat soort dingen weten? Ja, dat is het. Daar kun je van profiteren. Het is ik dien je een keer gewoon oors en oren, maar je kent het van tevoren altijd wel wat onkomst. En ben net altijd een, dus noem er iemand die alleen maar geluk had. Er moet natuurlijk wat vakkennis bij zitten. Concentratie op het achterdek bij Douwe Visser van Snits. Volop ingevjocht naar die topposities. In de achtervolging op Jennewaard en op Huzum. Ja, en het is echt tactiek uitstippelen van de skippers. Hè. Waar zit de meeste wien? Waar kunnen we maximaal profiteren? Waar kunnen we de langste slagen, meidje? Huzum, Trodewien. Op achtergrond de hele mannen nog altijd strijden om dat derde plak. Wordt opjagen door de Snekerpan. En dit is toch wel een mooi verhaal, ja, mooi het Huzum en Scootje. Jarenlang altijd achterom. En nou het duo, zoals kennen we wel zeggen, van de Johannesmeter en zijn adviseur Bindkramer. Knap presteert. Altijd op het langwaarderscootje. Of altijd, er has een ontleren meisje twaan op zitten. En mooi een, ja, ik weet niet eens dat er conflict wie, maar het wie wat over de tuig en alles en dat wat en hoe het op het langwaarderscootje has ze zijn van nou, wij stappen hier op een oorscootje. En we pakken het langzaamste scootje van de vloot. Zoals het in de boeken stond. En nou zien ze hier natuurlijk mooi startnummer, maar prachtig op een tweede plakje. En zit het dan in het skip of zit het dan in de bemanning? Dat zit op de eind van de 14 dagen een mooi mooitje. Goed stiende kopjes, goed strak, goed geconcentreerd. Alle het kopje erbij. En dan zullen we daarvoor bij de meester even vreeg dan zullen de een aan een ja, het is geen koffiemoenen, maar aan een lier draaien. En daar zit een triathlon die rent achterover de giek en die pakt het onder de scoorthoek zeg maar, van de achterliek van het grutzeil. Je schuift hem even draaien. En die zorgt voor de bolling in het zeil. Daar loekst het zeil vlakker mooi en de juiste meer bolling. Als er meer wind komt, dan wordt het wien uit de tuig gaan. Dan wordt het wat strakker lutsen. Maar flauwt hij wat aan. En op Rommewiense koersen, dan wordt wat meer druk in het tuig gaan. Dan moet er wat meer
voortstuwing in die motor van het zeil komen. Dat, tenminste, het zeil is de motor van het schip. En daarom zul je gewoon continu hier en daar beetje balling, beetje minder. En de hoop nog wat meer gong te krijgen. Ja, in de tijd dat ik mij zielde, moest ik dat eigenlijk maar met de hand doen, want dat weer in de IFG's. En daar mij dit net. Dat is veel in de tijd. Ik kan nooit in hoe oud het worden best. Want tegenwoordig maar ik met die IFG's lierkes erbij om. Maar dat wie in die altijd maar de hand. En dat wie soms zelfs net het waan. Wil ze het met hudden winnen. Een hele veilige situatie is dat die zeil vlak erin bekest. Want hoe jij de wind eruit is, hoe minder skevers gist en hoe minder en jesje op het achter op de giek. Het stieltretje dat er achter tot het blok rint, dat voor nou die lier rint waar die onderuit wordt. Ja, Klaas Westerdik. Debutant skipper op het scootje van de hele Moana van Drachten. Hij had de concurrentie nog in het vizier, maar het gaat op dit stuit net zo hut. We moeten mij ook omdat er net een wereld om winst zit. En dus is elke manoeuvre nog wichtiger om die goed te maken. Want elk verlies wat je nou brengt, dat is nog moeilijker in te hellen. Hè? Ja, en het god is wel verschrikkelijk groot worden al jaar in dit rak. Die Janne Watsters zijn al aardig uit beeld. Maar die lezen nou al een heel eind voor weer op Huzum. En Huzum leidt alweer een heel eind voor op Snits. Ja. Heerenveen helemaal op Orijn. Die gaat door de wind. Die moet achter Graudel. In de virtuele tussenstand lezen de vensters op het 6e plak. Grauw 5e. Zo de hele mannen nou 4e wezen. En dan zo Snits toch wat naar voren skarrelen wezen naar het 3e plak. Jennewoord, hier is het goed te zien. Leidt een eind eruit bij de vloot. Weet dus toch heel goed die snelheid erin te houden. Daarachter is nog van alles mogelijk. Maar ik dit zei het nog net alles over de eindstand. Want ja, staat het nou het, maar de alle scootjes waarom naar hun eigen noemer. En dan wil het net zeggen dat als je hier het redden leest, dat je als redden eindigen. Want misschien moet je dan wel een heel eind troszielen naar jouw eigen bordje. Ja, Jenne wordt iemand wat voorsprong pakken. En je nou eens even op de beelden. Hoe? Oh ja, ik zou zeggen, skifty winst aan. Nee, hè, daar komt een scootje. De Huzemers komen er aan en daar met de snekerpan. Achterdel. Ik zou zeggen, wat een skifting. Maar nee, ze moeten wat afsturen. Maar dan is ik de snekerpan die de Huzemers al deun op de kont zit. En de Snitsers hebben weer een tontje. Jongen, zegt gewoon wel magneten die zitten in die dingen. Ze worden zo onlutsen. Zit er hem nou al? Nou. Hij loopt er met niks van om. Het maakt het niet uit. Dan maar wat meer verwie. En Satashen had er alles vaker in op die ton zitten. De kampioen van Verline hier op jacht naar de voorrijn. Douwe Visser. Ja, en hoe komt het dan straks bij de finish? Vanmorgen wordt opsquor in de skippersvergadering, bij het palaver. Skippers binnen benauwd dat als ze het Grietmansrak weer inmatten en dan de tonnenronde om waarom te zielen naar de startnummers dat er te min ruimte wijzen zou, kunnen de veiligheid net garanderen. De wedstrijdcommissie had zei, ja, zo werkt dat hier, zo hebben we erin lijn en dat het al verhoord, dan jij iemand nog wel. Nou, we hadden niks yet, dus voorlopig gaan we ervan uit dat alle scootjes waarom matten naar hun eigen startnummer. En in het geval van Jenna Wout zou dat betekenen dat zij straks om de tonnenmatten in het Grietmanslek de 3e tonnen en dan naar plak 6 terugzielen matten. Zo een grote marge opbouwt ja, in deze route.
Kennen heel rond naar de tonneta. Voor zich del, voor al dat publiek wat er bovenop zit. Prachtig decor vanzelfs. En Gerard Pietersma kan hem er omsturen, zat er zelf maar wel, hoeft mij net inrekken te horen. En kan hem denk ik opmeidje van de laatste ronde. Ik ben de tijd helemaal kwijt, maar wij, ja, dat nadert zijn eind alweer. Want We zijn zelfs letter uit we eindzet. hebben een letter uit aanzetten. Ja, ik denk wel dat het nog een... ja. 20 voor fjouweren. We zullen nog in als het ware roepen. De commissie zal natuurlijk het publiek ik wat snel laten willen. Ja, en wilst Janne Woord al naar de onderste tonnen waarom zielt, is het Huzum wat als nummer 2 naar de bovenste tonnen tas hield. Die komen elkaar dadelijk zien. Janne Woord naar de onderste tonnen en Huzum onderwijs naar de bovenste tonnen. En dan hadden Huzumers toch voor de eerste ongeval van Snits haar ze afslaan. Snits gong al strak achter de kont van de Huzumers Dello stuurboord en in de regelbudget als ze op bakboord dan wel weer omkomen. Maar de Huzumers hebben we wat een gatje slaan. Je ziet ik mooi dat Janne Woord wat rond te jouwt. Want het is het Huzumerskoetsje wat het meest onder wien leidt die het voorrang krijgt. En dan kun je toch ik zien hoe bepalend het ene slagje is, maar het oren weg krijgt even de winstjet. Snits krijgt even de geen profijt van. Huzumers, Johannes Meter krijgt wat meer. Want ja, daar zijn de grauwsters, denk ik alweer, die de snitsers achter op de kont zitten. Het wordt hier interessant. En lissen ze boord aan boord. Lissen ze boord aan boord bij de tonronding. Het is nog net duidelijk te zien. Huzum kan vrij om de tonnen heen. Die had daar nog geen last van. Fok, keurig bak, kopje draait mooi terug. En daarachter zeggen we grauw. Maar de nieuwken, dan zal het Snekerpan wezen en de hele mannen. De hele mannen, ik verzin me even. Dan had... En de hele mannen leidt Bob en Snits. Zo dus het eerste jocht had bij de tonnen. Maar ze zijn nog net in de cirkel. Maar het is Het echt was- geen 2 skipslinken verschil. Nee, het is... Er leidt weer een tonnetje. En daar is er een tonne. Douwe zie ik het weer een ton. Alle tonnen op die voorbij varen kan. Maar het hele mandje wat rond te krijgen had van de Douwe vissers Snekerpan. Die kiest er al voor om wat meer rond te doen. Ja, Klaas Westerdijk binnenste skip. Houdt zijn positie voorlopig vast. Mij als eerste draaien. En de Snekerpan volgt het daar vlak achter. Positie 3 en positie 4. Dat belooft nog een spannend laatste rak te worden. Ja, bordje nummer 1. Dat betekent dat hij morgen in een woord als nummer 14 starten moet. En Joert dus eigenlijk goede zaken waar maakt. Nou, dat docht er eigenlijk. Keurig in die top 3, Klaas Westerdijk. En dan zal Grauw zo starig gewoon in de buurt komen van de tonnen. En dan positie nummer 5 innemen. Daar is Grauw in de ronding. Die zit dan toch nog wel een stukje achter de Snekerpan. Maar ook daar is nog van alles mogelijk. Want op Grauw liet Douwe Visser van Grauw zien dat hij vooral in de roemer rakken hege snelheden ontwikkelen kon. Nou wie dat wel maar een oren wiensnelheid. Ik weet net dat dat nog uitmaakt hier. Ja, dat weer gewoon dat weer op een gijpkoers. En waar oren loefden, koerden zij hun eigen koers gaan. En dat zit er in dit rak iets minder in. Maar ze had nog een mooi gangje, het schip. Er zit een gatje naar zijn neef Douwe Visser van de Snekerpan. Ja, er zit weer toch wat meer in de achtereind van de vloot. De voorste en de laatste. Lang war, gewoon zijn.
Zorgen we net in de top 10. En deze man die zit eigenlijk te wachten op het teken van wanneer wij weer finishen. We lezen nog Sanne voor, die wil wel graag naar binnen. Gerard Pietersma maar een woord. Maar de concentratie die moet blijven. Vooral mij lichtwaar is dat zo verschrikkelijk belangrijk. Heerenveen. Plak 6 voor eerst. Hoop het op nog een mogelijkheid op een betere klassering. Pieter Meter van Akkerum, onderwijs naar Boppen, is al een paar skipjes voorbij zetten zien. Hij wie Joert de nummer 14 die het van de wal af mocht. Hij is intussen 2-3 scootjes voorbij, maar ik ken hem nog net. Ja, hij zit qua afstand alweer in de top 10. En hier zien we toch dat de voorsprong van de Jenne Woordsters op Huzum in het eerste raak toch weer wat lietser worden is hier. De Huzumers kroepen toch weer wat dichter bij Jenne Woord. Wie het eerst nog een zoonskipslengte, ja, dan is het nou nog maar een... Of de track and trace met mij verrieden, want de beelden en de track and trace jou wat oorzoen. Maar... Dit is toch een... Ja. Dit is gauw nog een meter als 50. Dit is toch wel nog wel een... Ik wil een 4-6 skipslengte. Ons maar wat Piet van de commissie er maar weer even bij, hè. Er komen wat wolken. Zo op het schutten. Wie ik wat onhellig ken. Maar voor eerst gaat het nog heel rustig aan. Maar we zien ik dat de wind toch wel wat vroor is. We hebben het orenrek. De loerten er nog in hier. De pal van achteren kwam de wind. Gaan ze nou de loert eruit en de zaal beide hoe dezelfde boeg. En dat maakt het voor de koprenners makkelijker. Voor de wedstrijd minder leuk. Maar dan wordt het toch wat meer carouselzielen. Ja. God naar de nummer 3 is nog wel behoorlijk rut. Dus Huzum koerst hier toch op een heel mooi tweede plak hoor. Ja, de wien is wat krompen. En komt hij dan weer om? Ga je dan die profijten van horen? Want Jere maakt het nog net zo vol uit. Maar ga je dan de profijten van horen in het onderwinse rek? Dat het nog even zo steen blijft en het draait dan weer om. Of je moet het hele rek kruisen. Ja, dan worden de verschillen nog groter in tussen de skippen. De hele mannen nog al die treien. De Snekerpan op het vierde plak. Maar op een kont had hij het Grausterskoetsje. En die beziek je om er boppen langs. In elk geval nog voor een pad. Tuig uit te dekken. De Snekerpan wat uit te remmen. Ja, deze man die kennen beide alle trucjes die er binnen. Hè? Ja, deze... Maar die zal ik hoor ik net gek mooi. Zal ik geen rare dingen uitfretten. Deze man zullen over 14 dagen het hele... Natuurlijk ben ze er 14 dagen, maar ze houden rekening mee van dat er nog meerdere wedstrijden komen en het net in een helft debat. Daar zullen we dan wat zijn met Terke Klaas van der Meulen om de onderste tonnen heen. De popperste tonnen mag ik zeggen bij Ierzicht in de achterrij van het veld. Daarachter binnen nog een paar scootjes actief. Wat zijn op het 10e startplak afzetten. En Douwe Visser van de Snekerpan stiert bij het helmhout. Shot in het tuig. Ja, wat is er nog te heljen? Voor zijn kampioenschap zou dit een prima positie wezen. Even een banaan. Ken nou even.
En hoe lang gaat er nog terug? De geruchten binnen al dat het eventueel zijn laatste ierwedstrijd kan. Maar dat mag je nooit aan sportman vragen. Hoe lang ga je nog terug? Dit hier zelfs nog wel. Maar wat had die man al een prijs gewonnen? Ja, had je al nog een SKS-titels in de boeze, hè? Dan kun je toch praten van een uitstekend cv. En die man achter hem, zijn neef, Douwe Visser van Grauw. Die had ook al de nodige titels achter zijn namen. Altijd gevaarlijk in het eindklassement, altijd podiumkandidaat. En de man vaak van het constante zielen. Zelden uitzitters naar beneden. En dan eindig je echt gemiddeld altijd heeg, hè? Ja. Had wel eens jaren gehad dat hij het wat drokker hier maar zijn zaken minder traint wie we waren. En ik nou voornamelijk dat er wat meer traint wie je nijtuur op. 3 weken krijgen. Dat is op zich nog kwaad ervoor, maar dan gaan ze toch al aardig wat met zielen kent. En op Grauw die dat wel blikken. Dat het een poerberstuur hier. Maar nou, je hing hier bij de hele vloot je naar de lap aan de mesten. Nee, mij wat kost je hier. Het geldt eerder voor. Ja, en de overwinning komt heel dichterbij van deze man. Gerard Pietersma. De tonnen, de onderste tonnen is in zicht. En dan is de vraag, hoe volle routes er nog volgen? Intussen zitten we al op 10 minuten voor Fjouweren. Dus een heel eind route zullen we net met bijkomen, denk ik. Ja, ik denk dat de organisatie Wien ik wat in de gaten houdt. En het is ook wel even mooi om te zien. De Jenna Woudsters, ze benadert ik heel professioneel. Ze doen eco-training, nou, wat het al hierin horen mooi. Ze lezen de computers. Maar ze hebben al hier een zwemvest om. En op een startkotter hong dan de zwemvestvlagen. En dat is een advies aan de skippers om een zwemvest te dragen. En ik had dat op de orenskoetsjes dan net zien. Dat je je in de Lietse bootjeszielerij, in de Olympische klasse, zie ik altijd dat het gewoon verplicht is al van een Lietse wino zwemvest noemen. En deze man doet het gewoon al hier. Ja, ik heb toen een voering van de Grutskoord al zien dat er van koers verloren wordt. De man ben even hut ontwerk om het tonnen heen. En zo dit dan voor Gerhard Pietersma zijn laatste cruiserak hier worden. Of komt er nog een route? Hij leidt Rom voor op Huzum. En dat maakt al heel raar gaan. Wilde die positie nou nog verspillen. Maar die romt er wel rek die meters. Want het gaat om de meters ik nog die ertussen zitten. We tellen even. Dan moeten 1, 2, 3. Het is een 100 meter. Denk ik dat er zo'n beetje 100, 120 meter wat ertussen zit. Maar het verschil tussen de Jennewaardse scootje en het Huzumer scootje willen de Jennewaardsters winnen. Maar we binnen er net en we zien toch dat die wien ik alweer een beetje weer omkomen is. Het mag toch weer een slagje omheen gellen worden. Maar het worden langere slagen. Een kwarterslagje op bakboord nou dan in het begin van de wedstrijd. Ja. Huzum volgt het scootje van Jennewaard. Kiest er net voor om direct naar de tonnen oerstag te gaan. En dan is het een enorm godwaar met de nummer 3, hè, met de hele mannen. Want die moet nog een heel eind zielen om die tonnen te heljen. Wilst zij beiden al lang eromheen binnen. Ja, dit is een gigantisch godwurm. Dat is... Ze toch even profiteert. En het liep er ook op dat de Snekerpan ook wat marge opbouwd had met het Grauwsterscootje achter hem. Ja, Steve bij de Waldel zo lang mogelijk trossielen
In de hoop nou een hele lange slagmeidje te kennen. Daar ga ik eens op, Verzels. Ja, en ik kan me ik net voorstellen dat de achtervolgers deze tactiek net vol ging gaan. Ik al voor je een aanval, er is nou haast maar één slag mogelijk. Trossielen om het tonnen. Troostielen tot de Walta. En En dan hopen dat die skifting die bij de Wien hier bij deze Hegenwalde zit iedere keer weer mooi te nemen. Ja, er wordt druk peild. Je willen nou geen foutjes meer meidje. Geen zwurden meer in de groen. Geen remmerij. Want zo'n hele hut gaat het net meer vanzelfs. En tegen net je GPS, maar dat zwart dat zit al aardig eindje omheen. Dat kent er net goed onder. En de kracht is nog net aan, want ze varen mooi de knikje in de Foxje misschien terecht komen. De scoorteman, de winnaar wat positiever inkomt, die liet hem even wat gaan. Met toch het scootje, meer druk op het grutzeil, achterkrijt. De kop wat omheen wil naar de wien. En de skipper in feite haast net hoe te sturen. Want nogmaals, als dat helmhouder maar net zo min mogelijk dwars achter stiert. Ze beziet je in feite dus mooi als een evenwichtsplank, als een wipwap. Het skip te sturen. Fok een beetje los. Komt meer druk op het achterskip. En het skip komt wat, loeft wat op. Ja, Johannes Meter van Huzum. Wat zou hij een goed resultaat, goed broeken kennen. Dit hier voor het eerst op het scootje van Huzum. Zie het jeder op Langwar. Ja. En nou zien we dat de afstand een 200 centimeter ongeveer is. Tussen de nummer 1 en de nummer 2. En dat zou betekenen dat jeder wordt virtueel op een eerste plek loopt. Maar goed, het is nog een betiet, want in dat Grietmansrak mat ze nog eerst om een tonne. En hoe leger het cijfer is, hoe verder had je trossielen maat. Maar worden als je nummer 1 had, moet je helemaal weer omzielen naar voren. Ga je nummer 14, dan hoor je maar een heel iets klapje om die tonne. En dan ben je alweer bij de 14 in de boordje. Dus dat wordt straks meten. En dan zullen we vernemen waar het skort valt. We hebben nog geen beweging op de kotter, leuk. Dus nog geen vlagen dat de finish erin loopt. Dus het is nog even een afvraagje. Matten we nog een volledige route zielen of gaan we al het Grietmansrek in? Nou ja, daar komen we aanst gauw nou achter. Want ze zielen nou naar de bovenste tonnen. En als ze daar straks rechttrossielen voorbij hier zicht, dan komen ze in de Grietmansrak. En oors, dan maken ze nog een slagje. Dat zou verstandig wezen. We schrijven van die Hilbert van der Duim tafereel. En dat zullen we geen graag mooi het zien scootjes zien. Je moet nog een rondje. Je moet nog een rondje, Hilbert. De Lemsters. Ik word op scoot. Jereveen voorbij. Jereveen draait. Lemmer draait ook. Waar leidt er nou boppen? En wordt Jereveen nou voordraait? Kan hij de tonnen zo aan of kan ze hem net aan? Even zien hoe dit bij de tonnen delscoot. Ja, de Lemsters zullen de Jereveensters rond de jammatten. En ik vind dit eerlijk zijn net zo'n hele verstandige manoeuvre van de Lemmer. Want Sjurg, de Akkermus lezen ik weer achter het vingen. En Die de Lemmer nou kan er net bij komen. Nee. Hij zal straks draaien matten voor de wal. Dat is zo zijn enigste tactiek. Hij houdt nog wel de vrije wind, de Lemsters. Dus ze hopen erop dat ze deze positie houden. Dat de Jereveensters net de wind uit de zeil neemt. Dat ze stil komt te lezen. En dan romte voor de wal roppen. De gittelien voorop staan. En dan laat de Lemmer toch weer heger dan het Jereveen. Dan had ze toch goed gokt. Ja, hier is nog wel even wat strijd mogelijk. Hè? Dit leidt alle nog heel dicht bij elkaar. En elk foutje wat nou makker wordt, dat wordt hier afstraft. Jereveen en de Lemmer draaien tegelijk. En kan Jereveen dan nog correct voor de Lemmer blijven of kan de Lemsters haar scootje erboven steken? Ja. Dan ben ze spekkeper. Want dan hebben ze de betere positie straks bij de bovenste tonnen.
dan ben de rollen precies omdraaid. Eerst is binnen de Lemsters benauwd dat de wien uit de zeilen om wordt. En nou die Jervinsters. Liggen toch het veen. Krijgt nog vrij voorluid, vrije wien had. Dus hier voor in beeld, de hele mannen alweer bij deze wal verschijnen, jongen. Dus die had een tussenslag maken. Hechte pakt. En hetzelfde geldt hier voor het witte scootje van Huzum. Die ben ik al voor de tweede keer door de Wien West. En als ze deze slag zou horen kennen, dan denk ik dat ze goede kans maken om in één keer terug te zullen. Maar waar zit nou Jenne Woord? Die moet hier roem voor zitten. Ja, die zit al bij de orenwal. Die ben dus waarschijnlijk troszield en die maakt zien nou de tussenslag. Goh, wat had hij een wereldvoorsprong. Ja. Ja. Gerard Pietersma en zijn bemanning Jennewoord. Nemen hier toch wel een fleskot. Op deze dagoverwinning. Kan ik heerlijk zelf kiezen waar ze wat doen, want ze hebben vanuit in lest. Lekker vrij zielen. Ja, en dan steert hij er in ieder wat tussen in het klassement. Maar ja, laten we nog even een slag om Erum horen. Hebben we dat grauw ik net de jouwert hebben bedichten dat ze al helemaal vrij en romzielig koerden en niet de overwinning net meer ook in kan. Maar toen kwam grauw alsnog eens een opzetten vanuit het achterrein. Ja. Dit ziet er wel heel degelijk uit. Ja, dit is al een keer keurig onder controle. Geen enkele paniek. Rom voor. Ze hebben alle troeven in handen op dit start. Hebben we de gele tonsjes? Ja, daar ben ik gele tonsjes. 6 en 4 mogelijk om te rollen. En het lijkt wel dat er staarplaatsen en zitplaatsen aan boord van Jennewoordse scootje binnen. De adviseur ga ik nog net zitten, jongen. Die houdt ik vast. En tuurt alleen maar over het veld en over het achterliek van het zeil. Zullen we er toch haast omheen matten? Of kan er mij een opstekkertje erboven langs? Nee, ze heeft geen oostag. Ja. Het zwart gaat al vrij betiet omheen. Ze zitten nog wat in de draai. Dat betekent is nog wel wat middelpunt vliedende kracht hast. Nou, en daar staat nog wat steun van dat zwart hast. Dan draait net zo via de bocht uit. Maar En een keurige manoeuvre. terug weer vol. De gong er weer in. En dan is er nou waarschijnlijk een heel eind in één keer op die tunnel. Pok, kist zo'n pijlstok zien. Stiert net al te volle wetter. Dan stuit het er al op een groen. De achtervolgers. Johannes Meter. Kinder dit volhouden. Hij had hele goede papieren, Joert. Kijk, hij trodde wien in de slag naar de orenwal. Zitten wat fans blijkbaar. Wordt onmoedigen en dat is geheel terecht. Ja, Huzum, feest in Huzum, Robert de Meesken. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ze lezen er goed voor. Ha een respectabele afstand achter de koprenner. Maar ha de rest van de vloer alle keer achter hun. En dat is wel eens oors. En Jennewoord had een mooie vlaag te pakken. Die had de snelheid erin. De rent er weer, hè? Komt voor de kop een beetje. Hier niet in de rent er weer.
Zit En er dat dan bij die bopperste wal toch wat meer wind? Er zit een heel soort wolk in de lucht. Zie je de achtergrond ik wel. En als het even krijgt, vanuit die wolk even niet. Nou, de wind komt net uit die wolk, maar er zit dan altijd toch wel heel veel verschil. Toch in snelheid van windvlagen die er terugkomt en die de krijgt even te pakken. Deze had zij nou te pakken. En neem van mij, dit is voor de skipper heel noffelijk. Ja, natuurlijk voor de hele bemanning je snel gaan, maar het schip stuurt zichzelf meer. Je hebt veel meer. Heeft meer over het roer te zezen, maar je hoeft maar een liet stikje te jan en hij reageert al. En bij heel iets beetje wien is het volle lastige ziel. En dan zullen we aan gauw vernemen wat de commissie hier in de Veenhoop van plan is. Qua zielerij, want hij komt aan in de buurt van die bovenste tonnen. En dan is het of nog een rondje of het Grietmansrek in. Maar dan moet er alle vlagen wezen of een kotter die dat onjouwt. Bijt iets. De hele mannen achter Huzemdel. Dat gaat liek het me net groter one. Kan de hele mannen dan stiekem toch nog wat dichterbij komen? Verschil wie strakjes grutter. En had Klaas Westerdijk met zijn hele mannen dan misschien toch nog een wat gunstiger vlaag gewoon onderwijs en nog wat meters won. En waar is de Snekerpan? Nou, die leidt er dan toch weer een stukje achter. En Grauw zie ik het nog toch een orenkoers als Douwe Visser van de Snekerpan. Die leidt er wat achter, maar die leidt ik een peerskeeps lengte heger. En je sjuggen nou ik het verschil in snelheid. De Grauwsters hebben hier gewoon een beetje meer wien en zielen ik een aantal graden heger als de Snitsers. Als ze dit een schotje volhouden, dan komen ze beter uit bij de tonnen. Dat plakje ik voor het jongen, dus ze zullen me graag weer waarom, hè? En dit kent het Grauwsters goedje. Jennewoord om de tonnen. En die Ginne zat het nou liggen. Waar hij onderen. Ja, we gingen gewoon nog een heerlijke route cruisen. Ja, voor deze man voor de wien. En dat betekent dat de wedstrijd onpost is na die lette startprocedure. Maar dat we dus echt langer trossielen. En terecht. Daar komt het publiek voor. Voor een volle wedstrijd. En nu zien we dat al volle jeder dan in eerst het rakje voor. De loert er weer in komt. Het shirt dat de wind toch weer wat rom is. Ja, en dan kunnen we nog interessante duels verwachten op verschillende groepen. Want plak 3, 4, 5 lijkt volgens mij nog helemaal iepen. En ik in dat middengedeelte wat meer naar achteren ben er nog een protte scootjes dichtbij naar. Snits, de Snekerpan, die maakt door de wien. En maakt hij nou achter Grauw Del of kan ze nog Grauw draait mij? Ja, ze zitten, het vertekent wat in beeld, maar ja, de Grauwsters Matten vregen mij je daar. romte voor de wal, de Snitsers en die matten maaien. Ja. Maar deze situatie, krijgt als ze krijgt, die draait straks weer om. Want Grauw komt ook weer bij de wal. Die komt ik weer bij de wal. En dan bent toch de Grauwsters er een beetje dichter bij de Snekerpan gaan. Ja, maar dan kan ze door als boppen lezen. Interessant duel tussen de neven Visser. En beide hadden het schip na een oestagmanoeuvre super snel weer onder gong hier. En dan toch de Grauwsters vind ik hier, dus je het ik wat ont golfje voor de boeg. Varen toch wat harder voort dan de Snitsers. Ja. Grauw weer volop in de onval. Een plakje winst. Want we net via de Grauw is in de wedstrijd van startplak 9 aangekomen en Snits van startplak 7. Ja.
virtueel lezen ze al voor hun. Jenne Woord ertussen terug. Naar de onderste tonnen. Wils de concurrentie nog druk ontkruisen is. En er binnen nou toch wel verschillen te zien. Lemsterskoetsje, daar hebben we Akrum, Jereveen toch wat oorzaken. Ja, dan ben die Lemsters er toch keuzig in die slag bij de wal. De Ruudkaam. En hadden ze de vingers verschalkt. En op welke plak? Hebben we de Lemmer, die staat nou op een 6e plak. Hier liep het al net zo volle spanning meer aan boord. Nee. Het liep het er vrij relaxed, wordt wat laken. Ja. En het zijn er wat Sainders volgens mij. Ja. Die behoorlijk in de achterrijden zitten. Teken Klaas van der Meulen, mijn zijn bemanning. Grauw Jos, de Snekerpan links. Die twee volop in duel. Wiels nou ek Huzum de bovenste tonnen passeert. Voor Ierzicht. Als tweede om die tonnen komt. Op een behoorlijke achterstand trouwens op Jenne Woord. Maar ik nog rom voor de nummer 3 van dit moment. En als Klaas Westerdijk met de hele mannen. En dan bij dit de nummers 4 en 5. Voor de volgorde, dat zal u dadelijk duidelijk worden. Ze beide bij de tonnen komen. Maar het lijkt erop dat Grauw toch wat meer snelheid ontwikkelen had in die laatste fase van dit cruiserak. Ja, dit zijn de Grauwsters die duidelijk voorop lezen. Heger en Alvoorstnits. Dus die zullen eerst om de tonnen heen draaien. Daar zeggen we even de wedstrijdleider Trot Beeldvaren. Die het waar de skippers het ik net makkelijk voor maken gaan van de morgen. Maar die toch voert bij Stikhout. En duidelijk wie eens zijn verhaal. Worden nou de skippers onroepen? Ja, de skippers worden waarschijnlijk nou onroepen wat de finishprocedure wijzen zal. En dan wordt alweer wezen. Dan, ja, oké, Tom Omheging had begrepen. En dan ben wij ik benijd wat de finish wijzen zal. Komt er een ton in het gridmarkt lekker deze? En kennen ze dan om die tonnen de ronde en dan nog hun startnummer daar of wordt er in een keer nooit startnummer vinden. Alle skippers krijgen dus persoonlijk bericht van de wedstrijdleiding over de te volgen procedure. Tom kom heeg bij Douwe Visser van Grauw. Ik snap het, duidelijk. En Grauw dus op het 4e plak voor eerst bij de Veenhoop. En dan is het gotje toch al weer aardig worden tussen de Grauwsters en de Snitsers. Ziet het al nog deun op de kont. In inslag kan er dan soort verhoren. En is Grauw nog in staat om het hele mandje moeilijk te maken. Dat scheelt ik net zo volle meer, hè? De Lemsters achterin beeldje voorbij schoon. En hier helemaal achterin. Het Ljouwertersgoedje kwam van een 3e plak af.
En maakt het dus wat een minder debuut dan zijn collega's van Utvingen en de Helemaal. Willem Zwager, zoon van Ulbe. Al eerder kampioen was met dit schip. En wat zal hij natuurlijk ook graag willen, dat hij in de voetsporen treden kan van zijn huid en zijn pakers. En dat hoeft natuurlijk het eerste hier dan. Daar mag je wat langere tijd, een langere oor in voor haar. Als we Lemmer eronderin lezen, die neemt hem wat rommer. En daar komen de Akkermes binnen Troskoen. Die had toch wat een gunstige vlaag aan. Houden de snelheid in het schip, kennen ze er nog voor. Want de Lemsters lezen al op bakboord. Kan de Akkermes op tijd zien oerstagmanoeuvre voltooien en had er op tijd de giek om bakboord. En rekken er de ton net. Nee, keurig, alles op tijd en de ton net rekken. En hier scoren toch de Akkermes voor het Lemsters goedje. En dan mag ik net vieren dat de Akkermes van vlak 14,Pieter meter met zijn bemanning. En zielen nou al op een 6e plakje. Dus ik de Akkermes door het hier poer best. Wiels Jenne Woord alweer de onderste tonnen in zicht had. En dan kan het verschil zien dat de nummer 6, dat is toch eens de kop van het middenveld, krijgt om het tonnen is en de nummer 1 al de onderste tonnen in zicht had. Oh, de Lemsters opsturen. Ja. Wat gebeurt? Ja, dit kan krek. Pieter Meter shut al even om hem heen en matsen ze de voet het zien aan ha. Wat doe je hem hier? Zo wordt er jongen. Maar het gaat keurig, ja, het gaat keurig. Boord on boord. De man men concentreert. Geen skellerij, geen razerij. Maar de heegste snelheden die binnen er wat uit. Ja, de wienvoorspelling is net echt uitgaan. En de wienrichting is ik, ja, ze dwingen het Lemsters koetsje gewoon helemaal omheen. Helemaal naar de Walta. En is dat verstandig? Ja. Ze willen natuurlijk net Dutsen worden. Lemsters hadden Putser al achter. Akkerum komt natuurlijk van positie 14 en is nou dan voor de Lemmer. Dat zo betekent dat ze aardig naar de middenmoot opschoot binnen. Maar zo'n manoeuvre, ik weet net hoe dicht de nummer zo'n of achter is, dat binnen wat anders. Hoe dicht die hebben op zitten. Want trots zo'n manoeuvre zoveel al meer meters. Want daarachter lezen de gele boeikjes. Maar ik ben heel lang naar beneden. En dat ben wel meters. En dan ga je misschien 1 erachter.
Maar dan kunnen we een periode van profiteren. Ja, Jenne Wout is alweer bij de tonnen. En die begint dan nu met elke dag vol onder de laatste route naar boppen. En Gerhard Pietersma die denkt van smit hem maar gauw in de finish. Verder voor is dit krijgt dan het. Die bal wil graag naar binnen. Ja, en deze man die hebben hun voorsprong wel uitbouwd, ja. Deze zielen onbedriegd op kop. Ja, en wat hier een beetje ondersnijdt is toch wel een beetje de trieste teleurgang van het Jousterscootje. Joert helemaal in de achterhoede, amper in Beeldwest. Maar misschien toch wel het gesprek van het dij van zelfs. Want is dit de laatste dij van de SKS dat we het Jousterscootje zullen zorgen? Of zit er nog rekening? Die kans liet het mij liet. Ja, dat als er principes zakrut worden, ja, dan hou je vol tot laatst. Dat je zullen de Jousters. Dirk-Jan Rijenga. Is dit zijn afscheidswedstrijd van 2017? Ja, en in de toekomst. Want als je dan principieel bent en hier kom je net uit. Hoe kom je er dan wel uit? Ja, er weer nog een kierke iepen. Als ze Joert het beslag verhoren zoen, dan mochten ze nog meezielen. Gaan ze net in. Ze lieten er dus echt op aankomen. En de commissie had al zijn, de SKS, regels bij regels. En als je je daar net aan horen, dan word je dus krost uit het SKS-kampioenschap. En dat soort beschutten, dat we van morgen met Tretje en Scootjes zielen in Stefan Viertje. Ja, wat zal het een drama wezen van deze bemanning. Het hele ieder vertraind, het scootje in Greven verbouwd, alles op en top. Echt een mooie wedstrijd ziel, de eerste wedstrijd Ja. in Grauw. Alles lieke perfect voor elkaar. En dan zo'n anticlimax. Toch een situatie 6 centimeter, hè? van het katroltje. Dat Te heeg of te leeg? 6 centimeter te heeg ging het. Ja, dat is... waar hebben we het over, zullen we zeggen. Ja, Zullen soort mensen zeggen. Zullen sponsors zeggen, zullen publiek zeggen, zullen fans zeggen. Jousters, maar het scootje ziel niet in geheel. Tredje scootjes is toch geen geluksgetal. nee, het zou heel spietig wezen voor alles en iedereen. Maar het is een principiële keuze van de commissie van het Jousterscootje. En dus gaan we ervan uit dat dit het afscheid is, in elk geval van dit hier, van de Oeraltus. Net Oeraltus dus, net meer op het SKS vaarwetter. Oeh, je krijgt een visite van de Bolje. Met de kiek even hoe het achterdek komt. Nou, het is even hun eigen geek. Oh, wacht even. Maar we zullen daar de zaal van hier oren heen in de druk varen. Voel even voort. En als de druk voortvalt, dan valt je eigen geek even in. Dus Ja, we even waarom naar de wedstrijd. Want hoe zal de ontknoping wezen? Jenne Wout, Rom op het eerste plak. Het Huizemerscootje, Rom op het tweede plak. Maar daarachter is daar nog de spanning. Waar weet daar de positie te veroveren? De hele Moana had de beste papieren op dit stuit voor het tweede plak. Grauw leidt nog vierde. Snekerpan vijfde. Op jacht naar Grauw, uiteraard. Is er nog wat mogelijk in dat laatste kruisrak? Daar komen we dadelijk achter. Je kan zien dat ze echt helemaal voor de wind varen. Want de ene had de geek oer stuurboord en de andere oer bakboord. Beide beziekjes het ongeveer dezelfde koers. Maar ja, het is een toer om die vak vol te zullen. Hè? ja, het is
de verwachting weer dat er wat meer komen zou, maar tot nou daar is het net. En ja, hier zien we toch ik de verschillen in beslissing, hoe sto dat Vrouwense rakzielst. Douwe Visser gooit hem op bakboord en Siekete stuurt het schip wat meer naar de stuurboordkant van de mar. Hoopt dat daar wat meer winst zit en de grauwste stinken bij zie je hem aan de andere kant. En dan kan er in een Vrouwense rak ik nog heel wat spannend zitten. Al liet je de beelden wat traag en stroperig, maar ik ken nog van alles, Barre. De Zuidwesthoeken. Joert in de achterijn. Start nummer 12. Weer een van die scootjes met het protest. Ze lijnen net goed. Weer verkeerd uitmetten nevens hun. Start uitstelt. Ze zijn akkoord gang. Ze had echt geen reed vlagje meer als ik het goed zag als protest in de commissie. Maar er voorlopig toch een genoegen nemen bij een plakje achterin de vloot. En daar zien we de langwaarders op de achtergrond. Zeren we. En die gaan nog lang mooi het vlagje de wol in shield. Kunnen we nou net zien dat hij er nog in hangt. Ja, en starig gewoon komen we heel dit dichter bij de finish. En met die concentratie tot het laatste moment erbij blijven. Akkerum. Pieter Meter. Scoort wordt nog even de lijn. Troddebroer. Toch aardige zaak, hè? Nou, dat zou wat blijft. Van het fietje in de plak mooi naar voren skarrelen naar de middenmoot. Virtueel zelfs op het 6e plak. Ja. Dan had hij toch een knappe dijdraait. In tegenstelling tot de eerste wedstrijd in Grauw werd het toch wat afvoer achterin. Ja, toen konden ze er net bij komen en we zorg ik dat zien slagje naar de Walta om die Lemsters er maar achter te dwingen. Dat had vertuten die in. Ja. Want de Lemsters worden zelfs nooit door de Waartseinders belaagd. Ja, wat zijn er voor een kroept. Zelfs al naar het zonder plakjes dit jaar. Plus minus. Je kent alle kanten nog uit. En ik nou weer de Wien Westkiften. De Loert kennen we uit. Wordt weer hele Wien zielt. En dat is voornamelijk na het knikje van de gele boeikers waar de Wien iedere keer weer draait. Ja, dat vind je toch een eind oorzakken. Met de middenmoot. Het niet aan de plak. Sietse Brouwer zit in de beginfase er aardig bij. Hier zien we nog al een reetvlagje. Bij de ronding van de ton. Dus er wordt een protest voorlopig teruggezet. En dit zullen de langwaarders dan wezen. Dit probleem hier met het aakje wat er bij de start. Ja, Dat ze benauwd weer een skiën onder jochtje. Jaap Zwaga. Dit hier der skipper op Langwaar. Hij tekent een protest om. Weet net eens met dat plak. Je benauwd van skiën varen. Wordt je nou ook al roepen over de slotfase van dit duel. er wordt bedienende skipper even de tom omheen stutsen. Bij Zwaga gebeurt het net. Die gaan nog een appeltje te schillen. Mooi deze commissie vinden ze. En dit wordt ook nog even spannend. We zullen toch nog weer Bolsward, Lemmer, Waard zijn. Mooi elkaar in duel. Op die onderste ton aan. En nou zie ik mooi aan het wetter. Hè? Ik bedoel, waar een beetje de golfjes zitten, waar een beetje winstjet en waar het helemaal afvlakkert. En Akkerum zie ik het nou ik. De golfjes op. De lietse verhoring in het wetter om dat wienvlaagje mooi te pakken.
De gijp van de Snekerpan. Die wil toch nou zien dat er weer wat hechten krijgt. Ah, die had wel wat tij aan had niet op het grauwste scootje. Met ze niet krijgt nog duin op elkaar zitten. Zit nou toch een behoorlijk wat skipslengsten tussen. En dat betekent dat Grauw, naar de winst in Grauw, hier ook weer mooi heeg eindigingscel. En dus een prima start had van het kampioenschap van 2017. Ja, en ik ben nijd wat ze het hele maandje nog bedriegen kennen. Dus gaan we zien dat er gigantische wisselingen in een cruiserak zitten kennen. Maar het god is nog royaal. En tactisch zit er net zo volle meer in. Ze zielen gewoon die bopperste ton. Deun naar die Walta. En dan een lange slag hoe de maar. Dan nog een slag en dan op die ton aan. In het begin zeggen we nog dat er gelijk om het tonnen nog wel eens hoe sterk waren om de ongeval te kiezen. En nou lijkt het wel dat iedereen zijn plakje consolideren wil. Ja, en zijn we in Grauw nog van, goh, het lijkt wel dat de meeste scootjes qua snelheid elkaar net zo volle onderrennen. Dan kunnen we hier toch vaststellen dat er behoorlijk verschil zit tussen de eerste en de laatste. Ja, maar dat zal hem net in de snelheid van het skip zelf zitten. Dat had het mooi wedstrijd, de wetter te mooi zien. Komt je er elkaar vol vaker zien, has vol of meer les van de wal en verhoringen in de wien. Dus dat zit hem vooral in het wedstrijdwetter hier. Langwar op naar de onderste tonnen van de laatste keer. En daar is Jennewoud, de vierde koprenner. Die is mij het laatste stuk van de route dwaande. Wils Langwar nog helemaal naar onder een tamat. En het liep het wel dat de Jenna Woudsters hem nou haast hij niet een keer bezielen, hè. Die had nou toch even die winstgifting krijgen. Ja, ja, die komt een heel eind. Die kan enorm van profiteren. En die komt hier het zwaantje Chen, die nog helemaal naar onderen maat. Wat een verschil zit erin. Ja, dat is dan een hele noffelijke meevaller voor Gerhard Pietersma. Want ja, dit ken je met beter winstje. In een streep naar de finish. Daar had het alles geen van. Ja, dit zielt ontspannen nou, ja. Dit is prachtig. Haan op het bolderke. Gevoel in het skip. De kunst is om op deze positie te komen, hè? Ja, ja. Dat is er dan wel slagen. Hele veld met er nog doorheen. Het hele mandje. En hierachter zien we helemaal Ljouwert. Laten we net vergeten, die is als nummer 3 van de walgang. Ja. Die had toch behoorlijk inleveren in matten. Willem Zwaga. En dat geldt ik verdrachten. Jeroen Pietersma. Ja. Vierde plakje. Ik Idem dito. helemaal aanzakken. De hele mannen. Klaas Westerdijk. Links in beeld. De goede kant uit. Wils Ljouwert en drachter nog helemaal naar onderen te matten. En het tussen terug. Dat moet Grauw dan wezen. Op het vierde positie. Die zal nog beziekje om die hele mannen nog even te kiedelen. Ja. En als er krijgt ze het erin als strakjes. Nou. Kinder misschien nog wel even gevaarlijk worden.
Nou ja, en het is natuurlijk ook even de hele man, hè, die komt van plak 1 en de grauwsters komen van plak 9. Ja. Dus dan kunnen ik weer tellen in meters wat er verschil tussen zit. Maar de 1, 2, 3, 4. Dat is een 160 meter. Wat 180, 160 meter wat er verschil wezen maat. En virtueel is het op dit moment een 120 meter. Ja, dan zou het budgetten dat de grauwsters al op het derde plak lezen. Ja, dat maakt het hier in de Veenhoop altijd wat ingewikkeld om te sissen wat wint. Die startplakken, die verste plakken onder de wal, dat ze op het noemer waarom zielen matten. Want dat is op een mar haast net met het bleert echt te zien hoe groot die afstand is. En daar zullen ze straks op een wal ook heel keen wezen matten, want daar klinken de startschoten dat je voor je eigen positie door de finish komen. Daar wordt eigenlijk pas echt duidelijk wat het oplevert. En we zien het wimpeltje, we hebben het al eerder over hier. Die van uw zuze posities krijgt strak niet voor toen. En nou heelst je dat de win inderdaad wat romme is. Wils wij de noemers onder de wal joggen, werd de scootjes gaan we melden matten. Daar moet je straks weer door een virtuele finishlijn heen zielen. Maar eerst moet ze hier het Grietmansrak helemaal inzielen. En als de camera naar Jos gaat, dan zullen we daar nog een tonnen lezen. Tonnen C wordt die neemt. Die tonnen, daar moeten alle scootjes omheen. En dan moeten ze weer romzielen naar hun startnummer. Daar wordt sketten. Daar valt het finishkort. Tenminste, zij is het op het palaver verteld dat we de waarschijnlijke finishprocedure, het kan natuurlijk wezen dat ze wat oors besluiten hebben en die skippers onroppen hebben dat startprocedure, de finish toch wat oors is. Maar wij gaan er voor eerst vanuit dat er nog een tonnen lezen moet bovenin het Grietmansrek. Wils de meeste gong hier er toch wel wat uitlikt. Je hebt hier de zielerij. Dan wordt het natuurlijk een tour. Om nog alle keer manoeuvres uit te heljen in het Grietmansrak. Dan ga je wel een beetje win van nodig. Maar het gliert nog. Het vaart nog wel, maar de verschillen zullen groot wezen. De mannen van Jennewaard zullen al een paar rondjes bier op gaan kennen voordat de noemer leers door de finish komt. Maar ze zullen het rustig onder want ze willen natuurlijk de laatste duim op horen. Freek, wat is op het stuit de tussenstand? Het is hier een vertekend beeld, maar skippen. Dat we even de virtuele tussenstand terugnemen, dan leidt op 1. Roem op kop, Jennewaard. Op 2, Huzum. 3, Grauw op dit stuit. Qua meters. Maar dat wil net zeggen dat het echt zo is bij de tonnen. En 4 de hele mannen. Die lezen deun op elkaar. Op het 4e plak dan Snits. Waarts 1. Zo 6e wijze. De Lemmerzoon. Jereveen 8. Starum, Zuidwesthoeken, 9 en Drachten op dit stuit op een 10e plak. Dat is een licht beetje vertekenen, want daarmee is geen rekening houden met binnen- en buitenkanten van tonnen passeren. Dus daar kan nog wat verhoring in komen. Wilst Jennewaard al onderwijs gaat naar het Grietmansrak. Jennewaard dus naar een glorieuze overwinning. Hier haast op het thuiswetter, dat eigen thuiswetter werd ze morgen in actie komen maaien. Dan starten ze van positie Joert weer van 6. Dus morgen wat ze meer in de tweede eind starten. En dit scootje, Huzum, ja, dat leidt nog altijd op een kreers tweede plak. Maar het gaat net hut meer hier, het gaat hier net meer hut. En dan ben ik benijd weer het hele mandje in grauw zitten. Had die kreksa volle lijst van deze
Die krijgt zo'n beetje win. Nou, nee. Dat is wel roemte, hè? Dat die- is wel roemte. Nog meer gong. En dan kan er zelfs op het allerlaatste stuit nog wel wat gebeuren. Maar de hele mannen en Grauw, dat is een duel wat nog net uitwieten is. Daar zitten virtueel maar een paar metertjes tussen. Het lijkt erop dat op dit stuit de hele mannen toch weer even wat voorlijker is als Douwe Visser van Grauw. En hebben wij nou Jenne Woord nog in beeld? Want die moet het toch al haast bij die finish wezen. Ik zag geen boeienboppen inlezen. Waar binnen Jenne Woordsters? Die zien we hier in beeld. Het Grietmans rak in. Ja, En dit is de tonne waar hij eerst omheen had. En dan weer omzielen naar zijn eigen nummer. En in zijn geval is dat nummer 6. Dan moet er een mooi eind weer omzielen. Ja, en dit is waar die skippers er bang van binnen. Hier komen al die skippen elkaar aan het chin. Ja. Aan bakboordskant of aan stuurboordskant. En ja, is het dan bezield? Is daar die ruimte? Hoe komt het met al die gieken bij elkaar del? Nou, de wet zijn, door de commissie, Sazielen weer altijd. Je bent betoefd te zielen, dus dat mag je hem regelen kennen. Maar er zijn ik skippers die zeiden van nou eigenlijk vinden wij het net vertrouwd. nee, dit is lastig. Maar... En daar gaat deze man helemaal geen last van. Want zelfs, dat denk ik straks als je een bootje zielen maakt, alweer waarom, komt er nog een in je chin. En dit is voor het publiek wel prachtig, hè. Ze komen er... Ze kennen de opsteker haast vastpakken voorop. Ze zitten haast op score. Ja, hij mat klapjes in de win in. Het is een kruisrakje naar boven. En dan maakt er dus voor de win, roemen win, finishen op zijn eigen nummer. En het kan dan wel lastig wezen voor de skippers, maar het is wel een wedstrijd. En je kan straks best nog wel een wisseling van plakje komen tussen de verschillende scootjes. En daar is toch wedstrijdzielen voor betaald. Ja, hier hebben we de Snekerpan. Ja, Trodewien en aan de andere kant zien we de Grausters. En hoe komen die ten opzichte van elkaar uit? Is de Snitserpannen nou dan toch weer voor op de Grausters? ja, dat liep het inderdaad zo. En dan zien we toch dat de wien, de skifting, de kracht echt bepaalt. Een hele klassement opschot je kent tenminste. Waar er in ieder keer voorluidt. Want dat betekent ik wel dat hij gewoon totaal wel een peerskip staan. Ja, sure eens even. Het is ik net even meer Het is denk ik net een krabakboord, stuurboord. Nee, het bent een wereldwijd. zo'n scheepslengte in ieder keer dat de snekerpan voor het grauwste scootje kwam is. Maar daarvoor moet dan toch nog de hele mannen zielen. En die zien we daar, ja. En die had echt aardig wat meter speling, hè? Helemaal in een wal nou. En als die nou de slag maakt, kan die wel eens een heel eind het Grietmansrak inkomen kennen. Toch weer een knappe prestatie van die Klaas Westerdijk. Met die jonge ploeg. Jennewoord. Beetje bij beetje kruisen ze op. Nee, de laatste tonnen die eronder weer maat. Tonne C staat er in het draaiboek. De laatste tonnen voor de finish. Het moet alle keer heel voorzichtig. Geen rare manoeuvres, meidje. Elk poesterke mij beziekje te pakken. En mijn oude skipper zei altijd van het licht waarschuwen, dat kostte vaak meer energie dan een stevige windkracht 5. Want dan moest je al een keer gewoon beulen. Maar met die lichte wind, wat moet je dan geconcentreerd worden. Ja, en nou sure, de top 4, daar zitten wat gotjes tussen voor het ze opkruisen kennen het Grietmansrak. En dan ga je net zo volle les van elkaar. Maar er zitten straks ook een aantal die zitten deun bij elkaar. En dan geen gong en dan weekendmatten. Dan kan dat nog wel heel spannend worden. Nou ja, het gevaar is natuurlijk dat stil komt te lezen. Ja. Dat is net door de wind krijgt en dat is het achteruit flapperst. Dat zie je op Jenne Woord vaak gebeuren. Dan ga je de Gewoon. kop montage. Pure oermacht. Ja. En daar hebben we het beroemde arkje op de achtergrond van Langwar.
Leidt er nog eens? Hij leidt er nog, de Ruiten zit er nog in. Nou, nog wel. Ja, dan wordt zeker maximaal die lijn. Zal nog een keer de trommatten. Misschien nog wel 2 keer. Om die tonnen te ronden. Hij moet er ergens lezen, maar Ik denk dat er nog verder leidt. het lijkt wel dat de commissies op cursus zitten en al je betocht hebben van we moeten wat nieuwe dingen bedenken. We zeggen op Grauw een extra boei erin. We zeggen je bij Jennewoord, bij de Veenhoop een puntje erin maken in het wedstrijdveld en een extra finish stond bovenin. Wat ze wel hadden, die gewoon de wedstrijd gewoon leuker maken, spannender maken, tot het leer staat. Ja. Ja, dit weer nummer 13. Het listplak van Langwar. Ja, Die mijn morgen dus als tweede starten. Maar hoe vier is het nog naar die tonnen? Want als alleen nog al Jan en Wout nou al zo'n skoft nodig had, het is ook gewoon een kwartier voor 5. ja. Hoe let maar het dan die laatste daar dan nog wel net doen? Maar er de lucht naast on, of? Ik weet net dat er een tijdslimiet is. Die zal er greu wezen. Maar dan zou het wel eens eens kennen dat er gewoon net op tijd hoe de lijn komen kennen. Maar we zullen eens even zien dat er tijdslimieten binnen. Ja, want Sjurrezoon, daar is Jan en Wout pas. En die maakt nog een heel lijn crucie, hè? Die Ja. is er nog lang net. Let staan, die trekt je in oorenscootjes. Maar deze snelheden. Nou, dan kan het nog wel een kwartier jaloeren misschien wel worden voordat Jan en Ja. Wout zelfs finisht. De wind Ja, dit- liep het hier helemaal op in dit hoekje van het wedstrijdveld, daar bij het Grietmansrak. En dan had Jan en Wout nog het geluk dat ze hier alleen nog om zielen. Let staan als toen ik nog concurreren was met 3 of 4 collega's. Sjurre, ze kennen de volk haast net hier met volk rijden. Amper nog wien. En wat gebeurt er dat Jan en Wout dadelijk achteruit duwt in plaats van vooruit? Dan moet de wedstrijdleiding toch weer ingrijpen. Ja, op dit stuit kent dat gewoon net. Er is een ton in het lijn en dan kun je net heel mooi de wedstrijd nog verrooien. Het is te hopen dat er nog wat wien bij komt. Ze kennen niks hoor, zoals geduldig blijven, gewoon dwaan wat ze dwaan moeten. Maar wat wordt het op deze manier een zenuwslopend eind van deze tweede wedstrijd. Tonne, ligt het voor u dichtbij, maar zo vier nog van Jan en Wout. En hij moet alweer door de wien. Er staan hier en daar een paar lietse rimpeltjes op het wetter, maar het is net volle. Nee, als het hier bij de bovenste tonnen is, hij al helemaal voort. En we zeggen op de achtergrond ik nog in één oorscootje aankomen. Jongen, wat een martelpartij wordt dit. Nou, er wordt al neer. Nou, Startkotter, die leidt Ariel Wijs. Maar waar blijven de oorenscootjes? Ik denk dat ze voor u nog achter de witte feesttent binnen. Tergend langzaam komt Jan en Wout dichter bij de laatste tonnen. ja, en ik zit even in het wedstrijdreglement van de SKS te Sjen. En ik kan net iets vinden dat er een bepaalde tijdslimiet is waarbinnen finished worden moet. Dus
Ik weet dat dat destijds misschien nog wel bij de IFK's Wolsa is. Ja, de internationale ziel en weer het witte boekjes als het hier werkt, die IFK zonder vaart, is dat Wolsa. Maar hier moet ieder scootje gewoon oer de lijn komen. Xavier, als ik bezien ken. Nou, Jenne Woord had nou de tonnen toch wat meer in het vizier. Hier een slagje terug. Misschien dat ze hem nou in één keer ronden kennen. Ja, even terugstekken. En dan in één slag. En dan voor het lapje op naar het startnummer. Watje nummer 6 met zijn helje. Dan zal daar het skot volgen van de finish. Heel starig gaat het spul door de wien. Oeh, ik zag het nou al aankomen straks als je 3-4 scootjes tegelijk omheen matten. Dat hij dat lietse beetje wien echt nog verdienen matten. Dan wordt dat een poepentoer. Jennewoord met Gerard Pietersma. Onderwijs. Nee, het finishnoemer in dit geval. Ja, dit je het echt niet zien, hè. Je hebt soms klauwen om het schip oranje te houden. Dan moet de reven erin. Dan ben je blij dat je het schip droeg houden. Maar het is ook wel eens zo dat het haast net vooruit te branden is. En daar in die ene wordt ze om de bopperste tonnen. En kunnen ze heel mooi vrij naar hun bordje zielen. Nou zie ik in de vierde al meer turen. Maar die moeten alle keer nog helemaal het Grietmansruk in Jenne Woord passeren om de tonnen heen en voordat die finish te worden kennen. Maar Jenne Woord is onderwijs naar de oerwinning op de Veenhoop. Wil maar achter Jenne Woord nou. Nou, wij kennen zo mooi even een oefening voor het erhinnen, want dan zullen er om deze tijd ik nog zield worden. De wedstrijd daar begint om 4 uur. Ja. Alles in verband met de snetswieken. In combinatie met de snitswieken. De Hutshildij. De Hutshildij kan er inderdaad even wat er letter starten. Dus voor de meesten om te weten, de vaargeul wordt afsluiten op de snitser, maar een groter veld. Dus om deze tijd ben we direct nog in de loft. 4. De schoten eruit. Zo volle mogelijk wien van achter een beziekje te pakken. En nou op naar bootje nummer 6. Bootje nummer 6. Daar staat hij in kleer met het finishkot. En Gerard Pietersma zelf dit schip uitzocht. Ter vervanging van het oude scootje. Al een aantal jaren we waarom. Alles berekenen, alles uitrekenen. Wat kennen we eruit, Heli? Nou, Joet is dat. Nou, we hadden tijd. Gaan we straks maar eens even klokken. Wanneer hij over de lijn komt. Maar kunnen we stellen dat hij het maximale eruit hellen had? Ja. Geduldig, terugzielend. Het laatste eindje. Onbedriegen. Nee, zijn eerste oerwinning van dit nieuwe seizoen. En zelfs is hij er nou ook maar eens besteen gegaan. Om te jaren met de adviseur op een hele langzame wijze te genieten van deze overwinning. Het kan nooit heel vier meer wezen. Ze zitten aardig naar de oren eind van het Grietmansrak. En daar ergens ben ze echt starten. Ik ken alleen nog de noemers natuurlijk net zien. Maar die komen dadelijk wel in beeld. Ja, en daar komen ze Huzum Action. Huzum druk aan het kruisen. Daar beginnen ze Boppendel.
En Huzum had dus nog een behoorlijk eindje voor de boeg. En besjugg ik dat dit weer schippers worden. Ja, wij zo tochten dat ze les van hier, maar Huzum wil nou niks meer Jennewaard te maken hebben. En Jennewaard niks meer Huzum. Dus ze zullen elkaar behoorlijk maaien. Ja, je hebben de achtervolgers. En dan zien we het toch dat de hele mannen weer wat dichterbij komen is. Maar daar vlak achter de Snekerpan. En de Snekerpan, hier start nummer zo'n. En de hele mannen, hier staat nummer 1. Ja. Dus virtueel leidt de Snekerpan voor nou. De haan is al omheen. Ik ga nog geen scotje. Maar het lijkt erop. Ja. Dat doen we jongens. Doen we die vak nog even te loeven. Zeiden ze voor of... Nou domme wat lijkt het. Toen wil ik geen seintje doen. Maar even luisteren, want het Scott kan elk moment vallen. Ja. Daar is hij dan. De eerste oorwinning voor het scootje van Jennewaard. Gerhard Pietersma slacht ta op de Veenhoop. Hij kwam het beste uit het Grietmansrak. Zielde de grootste afstand. En dan gaan wij naar uw collega Geertje de Vries voor een En eerste kan een reactie. het roer even oornemen. Als Thijs het roer even oorneemt, dan kan Gerhard, die draait hem even om. Dan kan ik mooi in de camera zien, Gerhard. Oké? Zijn we. Hey, Gerhard Pietersma, Lokwenske met deze prachtige oorwinning. Starten op een 6e plakje en er zo'n verschrikkelijke eind rennen. Hoe kan dat? Ja, we hebben van het weekend even geanalyseerd en dan kom je gewoon eens ergens achter. Ja, waar ben je hem achterkomen? Nou ja, dat is gewoon oorsmeurt. Dus we moeten gewoon beter zielen. Nou, dat doen we nou. Ja, dat is heel simpel zijn. Maar hebben we wat verloren, ons schip? Nee, we hebben het skip helemaal niks verloren. En wat heeft dan wel verloren? De mindset? Ja, we hebben nog een vakje ervoor en het hebben we geleerd. Een oorvakje ervoor. Ja, ja. Een wat verkeerd vakje ervoor en ja, dat is nou goed. Nou ja, dat docht vertutten, dat blikt wel. Ja, mooi hè? Ja, de eigen is nog heel restig. Ja, het is nog net ouder hè. Als je, het mensenstukje voor de meesten komen nou, want het is heus net leuk om daar weer niet op te varen. Nee, maar ja, dat hij hem voorkomen, toch staan nou in de Rutter in. Ja, daarom. Dus ja, dan moet je sneller wezen en dan kan je misschien nog eens wat pakken. Nou, mooi. Jennewaard, nog eens een keer dat smelle wetter. Ja, ik hoop het, dat dat lukt. Nou ja, het zou mooi wezen. Lokwenske met deze prachtige oerwinning. Dank je, Geertje. Super. Graag gedaan. Dan zullen wij zien hoe het verder verrent aan zijn alle keer met de finish. En we zijn zelfs ook heel benieuwd naar de jouwer als ze finishen. En als ze dan finishen, dan moeten we even met Dirk-Jan praten. Ja. Ik geloof dat... De onderkoelde reactie van Gerhard Pietersma. En volgens mij viel er van binnen wel wat oors. Want wat wil deze man graag kampioen worden? En deze kan er al 15 het plakboek erbij plakken. Maar hoe komt het hier? Want Huzum en de hele mannen en Snits, ja, die matten hier nog langs. En het lijkt erop dat de hele mannen links in beeld misschien wel wat won had op Huzum, het witte scootje in de midden. Ja, deze camerabeelden komen van heel vier voort. Dus het kan wel wat vertekenen. Nou, maar ik denk dat liep hij dat er voordeel draagt. hele mannen. Voor de Huzumesdel gaat leidt nou ik op bakboord. Had ik voorrang. Dan komt het uit wat wij ook al zeiden. Dat er zelfs hier in dit laatste stuk. Ja, hier hele mannen voor de Huzumesdel. En dan komt het toch uit dat zelfs in het laatste stukje hier nog strijd leveren wordt. Maar ze moeten nog een keer. En dan komen de Huzumers weer op bakboord aan. Nou is het wel zo dat de hele mannen ek start nummer 1 hier en Huzum start nummer 2. Dus dan is het nog even hoe komen ze aan bij hun boordje uit. Maar de hele mannen had toch een heel schoft achter deze skippenlijn. En toch weer knap, hè? Maar dit waar, deze omstandigheden, zijn jongens skipper. En dan toch weer vooruit zielen. Ja, dat is keurig. Het verschil maakt straks 20 meter wezen precies tussen beide skippen.
Maar het is maar correct welk vlaagje je van profiteren kennen. En nou kan de Huzemers wat langer trok roepen naar die wal. En dan is we benijd. In de volgende slag zal Kotje komen. Waar dan weer voor opleidt. Het wetter is als een spiegel. Het is blakstil. Er stiert amper wind, maar dat lietse beetje wat er stiert is genoeg om deze grote ijzeren scootjes in beweging te krijgen. Het is misschien net heel vlug, maar ze varen nog altijd. En nou lijkt het Huzum er net eens zo raar uit te komen op dit moment. Want hoe komt het bij de volgende draai? Ken Huzum de boei al bezielen? Dat liep het er net op. Nee, ze matten weer wat vallen. Wils wij de beelden hier even kwijt binnen. Maar ik ken al zeggen dat ze binnen weer. De verschil in titel haast oproen is nog 5 minuten tussen de nummer 1 en nummer 2 wils. Ja, je ziet al even dat er meerdere scootjes tegelijk in het Grietmansrak dwaanden binnen naar hun plakje starten komen. En die had dus echt wel les van elkaar. Hè? Dat is een toer om dan vrij te blijven. Dit kost het altijd snelheid. Huzum. En de hele mannen rechts helemaal. Ken die er boppen langs of is Huzum toch binnenste skip? En profiteert de Snekerpan er nog van? En Nee, dit is ik al wel de hele mannen die met voorrang Jan aan de Huzumers, als het zal lieken, als ze er voor deel gaan, al willen ze afvallen erachter deel, ze hebben gewoon de snelheid net om het skip. En nou zitten ze. Ik denk dat het er al Ja, voorbij... daar zitten ze Chimmelkoron. Wat ze ik willen, ik ben niet hier een protestuitval. Ja, nee, want je kennen je gewoon haast niet ontwaan. Met deze snelheden. Maar ze tuten elkaar even aan. En hoe zit het met de tonsjes aan die kant? Want de weer ontsteert het recht van de wal. Zit er daar nog de 4 van aan? Ja, daar hebben ze niks meer mee te maken, denk ik. Alleen, ze plakken om elkaar vast. En met deze snelheid kunnen ze dan de boei nog rennen. En wat doet Huzum? Om te gaan, om te zeggen, zien de Huzumers, geen jemmer maar tussen. Ja, maar Ja, maar de de Huzumers druwen Huzumers, op betonnen. dit wordt nog krap, ja, dit wordt krap. Die hadden gang net meer en die drieg je op de tonnen te druwen. Even zien, kennen we de... Zullen de giekert zien aan? Maar het skip mij er net zien aan. En als nou, dan ga je een Had ze de gieker peeroer. nog tussen? De kiek zit er nog zo, dan ga je een peeroeren vinden. En dan ga je haast de hele tijd op het tweede plaklijn. En als je nou de boei rijdt ziet. Ja, strafrondje, dat had je er geen doel meer. We kennen van deze kant net zien, als hij er nou onder de Ja, el komt blok. en... Nee, hij zit er nog net zien aan. Hij zit er nog net zien skip aan. En nou gaan ze even gebruik maken van de regels in de SKS. Shit, nou wordt de geek wat omheen draait. Misschien de geek wat naar beneden. Die het nou weer naar beneden. Daar trossen de tonnen wat van het schip uitdrukken. Mooi de geek. En als hier die chin het schip aankwam. Maar ze hebben het redden. Dan ben je 2,5 uur onder het wrakselen. Ja, en we zijn er nog net. Want kennen ze nog wat inbrengen in de hele mannen en kennen ze voorbluwen op de Snekerpan. Die profiteert natuurlijk het meest van dit soort toestanden. Het gaat heel starig. Grauw daar weer achter. Het leek dat het hele maandje even rond te Jan woe aan het Huzum scootje. Omdat er gewoon, tikken elkaar even aan. En
zij konden helemaal net uitwikken. Ze hielden je snelheid. Maar de Huzemers hielden samen weer een beetje snelheid. Ze konden net eens in het gatje doeken. En nou de Snitsers daar weer achterom. Ja, en dan kroept het weer aardig in. Maar. Het grauwste scootje achter de Snitsers. Daar zit wel weer een aardig gat achter. Dus die zal wel vrij in deze positie vinden ze kennen. Maar die moeten weer een gatje van 40 meter hebben met de snekerpan voor hun positie. En is die 40 meter erin? Zo snel ligt het wel. Ja, en de tijd, we zitten haast op nog een hele minuut verschil tussen de eerste finisher en de tweede. En ze binnen nog net. Nee, nog lang net. Want dit gaat heel starig. En dan gaan we het alleen nog maar over de eerste 5 scootjes. Ik ga nog maar leiden met de achterijn. Daar ben ik gewoon niet maar het Grietmans raakt nog in. Ja. Nu weer aardig eind van deze wedstrijd op de Veenhoop. Ja. Waar we van de beetje eerst praten over het Jousterscootje. Over Dirk-Jan Rijenga. Over ja, de situatie dat hij waarschijnlijk de vloot verlitten had. En nu zitten we naar een uitstelde start te zien naar scootjes die hun uiterste best doen om te finishen. Maar de wind rekt het op. En het is gewoon 5 uur west en er wordt nog volop zield. Zover dat mogelijk is. Achterin zullen we nou ik het Akkermans scootje aankomen. En dan zal dat de eerste 6 scootjes zijn. Ja, dan kunnen we dus melden dat Jennewaard wint op de Veenhoop. Dat Huzum onderwijs is naar de tweede plak. In strijd is met de hele mannen. En Snits en Grauw daar vlak achter zitten. En dat de rest van de vloot nog 10 dwaande is om te finishen.